Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van de menselijke bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dankjewel dat jullie er weer zijn. Ik ben heel blij dat ik weer een seizoen mag uitzenden via Pika Pika platform. Mijn dank is groot voor Rita en voor de Pika Pika team. Hallo allemaal, Bonucci, Bonucci. Wat we gaan beginnen vanavond is eigenlijk geen gewone serie. Het is geen, zeg maar, een cultureel onderwerp of een oud verhaal zoals heel veel mensen denken. Het is eigenlijk, ik wil iets bijzonders gaan doen met jullie. Dat is wat ze dan noemen je kan zeggen in geheime orders of in geheime orders of in broederschapsbijeenkomsten. Dat noemen we initiatie. Ja, en ik hoop dat, althans dat is het doel, zeg maar. Ja. Want we gaan niet alleen maar leren over een oude koning, want we gaan praten over het Gilgamesh-epos. En het is niet alleen maar een oude koning, het zit veel meer daar die bij kijken. Dus de bedoeling is ook niet om alles te bespreken vandaag. Dat is niet de bedoeling. Dus we gaan helemaal niet alles bespreken vandaag. En zelfs in de hele serie, je krijgt gewoon een fundament, een basis. Zodat je dan zeg maar verder zelf kan blijven studeren. Dat is ook wat ik doe, want jullie kunnen wel begrijpen dat het is bijna onmogelijk om alles te bespreken in zo'n kort periode. Ik probeer natuurlijk zoals altijd 1 uurtje, max 1 uurtje. Ik ben begonnen met een half uurtje, dan is het 1 uurtje, dan is het helemaal uit de hand 2 uurtjes gegaan soms. Maar we gaan weer proberen met 1 uurtje, moeten we wel eerlijk zeggen, vandaag misschien wordt het een klein beetje een uitdaging. Maar goed, laten we even starten. Je kan natuurlijk, laat me even mijn sheet erbij pakken eigenlijk. Ja, dus we gaan vandaag praten over het Gilgamesh-epos. De eerste initiatie van de mens. Hi, goedenavond. Ja, dus we gaan, zeg maar, voor de mensen die geïnteresseerd zijn in mijn materiaal, kunnen mij, zeg maar, vinden op www.thegreatworkexperience.com. Hier krijg je het. En je kan eigenlijk daar voor meer informatie, dan krijg je informatie over mijn materiaal. Dus dan krijg je mijn artikelen, mijn podcast, monografieën. Je krijgt ook mijn RSS-feed. Je krijgt een link voor mijn boek om te kopen. Anarchos, ga ik zo direct laten zien. Je krijgt mijn TikTok. Je kan me daar vinden voor donaties. Dus het is een soort hub voor al mijn materiaal. Dus dan kan je dan zeg maar op thegreatworkexperience.com, daar kan je me vinden. Ik heb ook mijn boek, dit is mijn boek Anarchos. Zoals ik altijd zeg, anarchie is de oplossing. Heel veel mensen die zullen hier een beetje problemen mee hebben, zullen een beetje hier twijfels oproepen. Maar anarchie is de oplossing. Dit is de oplossing. Ik heb ook een boek hoe je dat op de juiste manier moet gaan invoeren. Ja? Dus de anarchie betekent ook zonder regering, betekent niet chaos trouwens. Het betekent zonder regeerders, niet zonder regels. Ja? Dus dit is zeg maar mijn boek. Dus dan kan je op mijn website gaan en dan kan je gewoon... ik zie hier dat er heel veel mensen binnenkomen die Engelstalig zijn. Ja. Maar goed. Oké, voordat we beginnen. Ik zou iedereen zeg maar aanraden om zeg maar naar de vorige seizoen
te luisteren. Dat is dan de seizoen van het Culte Bijbel, noem ik dat even voor het kort. Culte kant van de Bijbel. Dat is helemaal linksboven, deze. Kijk zo. Deze. Ja, anyway. Dus die. Met die speer zo. Ja. En ook de tarot. Beide zijn heel erg belangrijk voor het begrijpen, verder begrijpen van deze show. Dankjewel. Ik heb in het midden daar zie je dan de tarot, dat is het gele. En helemaal rechts, daar zie je de gereformeerde cultus van de staat. Dat heb ik ook, maar het is een alleenstaande presentatie, dat iedereen zeg maar gewoon kan gaan bekijken. Het is heel interessant. Daar bespreek ik eigenlijk, het is eigenlijk gemaakt meer voor politieagenten, voor ambtenaren en de koning en al die mensen kunnen die kijken, als ze dan in ieder geval meer willen leren over zichzelf en wat ze mee bezig zijn. Dat is dan, zoals je politieagenten kent of ambtenaren kent of mensen die dan zeg maar voor het systeem werken, ja, die kan je dan zeg maar, helemaal rechts, daar heb ik die voor gemaakt uit liefde, ja. Het is, voordat het te laat is, geef ik ze dan zeg maar een beetje kennis hopelijk gaan ze zichzelf een beetje verbeteren. Dus er is voorkennis nodig voor deze presentatie. Ik zou niet meteen alleen maar duiken hierin. Ook al doe je dat, ik weet dat heel veel mensen dat doen, dan zou ik altijd zeggen van probeer toch wel terug te gaan, want dan krijg je ook meer van deze presentatie, als je dat doet. Oké. Zoals ik vorig jaar ook heb gezegd, en dit jaar gaan we het echt doen, want ik heb volgens mij 8 of 9 mensen nu. En ik zal eindigen op 10 mensen. Dus het zijn 10 mensen die mij een bericht sturen. Dag Anna. Dag. Het zijn 10 mensen die mij een bericht hebben gestuurd. En ik heb ze dan... de meeste zijn gewoon mensen die ik min of meer ken. Het zij van deze programma ook gewoon vanuit mijn directe omgeving. Dus het wordt een beetje gefilterd, want ik wil niet iedereen ook hebben. Maar ik zal altijd zeggen van gewoon doe je best en stuur mij gewoon een bericht. Je weet maar nooit. Ik probeer zoveel mogelijk serieuze mensen erbij te hebben. En de masterclass bestaat uit 2 delen. Vorige keer volgens mij heb ik het niet helemaal duidelijk gemaakt. Dus, want er zijn mensen met vragen. Maar het is een hele programma die je leert, die eigenlijk de psychologie mensen. Dus het leert jezelf te leren kennen, maar ook je medemens. Heel veel mensen denken dat psychologie heel erg, dankjewel Eva, denkt dat psychologie heel erg saai is, maar het is niet zo. Psychologie is, dit is zeg maar wat ik dan noem dat de donkere occultisten heel goed in zijn. Ja? Want dat heb je nodig om te manipuleren. Dat is wat ze dan gebruiken om je te manipuleren. Dus ik geef jullie zeg maar die technieken om jezelf te leren beheersen, om zelf te leren jezelf te programmeren. Want we zijn programmeerbaar. Dat is een van de aspecten die ik continu terugbreng in al mijn presentaties. Dat wij eigenlijk programmeerbaar zijn. Ja? En dat wij denken dat wij dingen doen, en daar gaat deze hele serie erover, deze hele seizoen ook over. Wij denken dat wij dingen doen die wij hebben gekozen om te doen. En heel vaak is het helemaal niet zo. We doen dingen uit herhaling, we doen dingen omdat wij geprogrammeerd werden vanaf toen we klein waren. En we weten niet eens hoe we die patronen kunnen deprogrammeren, dus stoppen ermee. Ja? Dus dit masterclass geeft je de tools om dat te doen. En als jij, dat is 3 maanden lang, en als jij zegt van nou, ik wil niet alleen maar daarbij stoppen, ik wil ook lesgeven en andere mensen helpen om ook, en dat is natuurlijk ook waar ik naartoe wil gaan, dat is heel graag wat ik wil, is dat de meeste mensen gewoon de tools hebben en ook andere mensen kunnen leren. Zodat wij niet meer zeg maar geconditioneerd worden of geprogrammeerd worden of gemanipuleerd worden. Want heel vaak zeggen mensen van, nou ja, ik word niet gemanipuleerd hoor Glenn, ik word niet gemanipuleerd. En dan ga je
als je dat zegt, dan weet ik 100% zeker dat je maar gemanipuleerd wordt. 100% zeker. 1000% zeker. 1.000.000% zeker. Ja, het gaat alleen maar omhoog. Want ik weet hoe het werkt in dit soort circuit. Ik weet hoe magie werkt zelfs. Dus, en ik vraag €77 voor, en als je, voor toegang als donatie. Hè? Niet voor het programma. Het programma is eigenlijk gratis. Maar als jij het helemaal niet kan, dan geef ik je dan zeg maar een beurs. Dus dan krijg je het voor mij. Zolang je de interesse toont. Dus ik ben niet op zoek naar die €77. Het is meer een symbolische prijs. Het is ook niet voor niks €77. Ja, en het is eerste zondag van de maand. En wat krijg je? Je krijgt volledig toegang op de platform. Ik heb een volledige platform, een leerplatform. Het is de University of the Ancient Elders, wordt het genoemd. En daar kan je gewoon op mijn website, klik je daarop en dan met de gebruikersnaam en wachtwoord kom je in die omgeving. En dan krijg je van mij, die platform wordt dan zeg maar geopend voor je. Je mag daar naar in. En je kan gelijkgestemden kan je daar ontmoeten. Je kan de materiaal bespreken daar met andere studenten. Je krijgt 101 of plus aan monografen. Dat zijn dan zeg maar lessen. En die kan je gewoon op je eigen tempo kan je ze dan zeg maar doorheen gaan. Je krijgt dan, je kan gecertificeerd worden als je dat leuk vindt. En je krijgt ook van mij, dit is ook best wel uniek, een tarot software. Dit is iets dat, en die tarot software die heeft in principe al de 101 monografen, is dan één verwerkt. Nou, je moet je een beetje voorstellen, ik ga elke kaart van de tarot, ga ik 1 voor 1 bespreken in de monografen. Allemaal, 1 voor 1. En je krijgt een aantal fundamentele lessen die niet alleen maar gaan over tarot, maar gewoon over het occulte kennis in het algemeen. Ja, we bespreken een variatie van interessante topics. Dus ik zou zeggen, ga maar gewoon snel aanmelden. Dit keer gaan we echt om 5 juli gaan we starten. 1 keer of zelfs 2 keer. Ja, dankjewel Eva. 2 keer per maand ga ik zelf in de les als leerkracht ga je me zien. En dan, dus het gaat om NLP, Neurolinguistic Programming. We gaan een symbolische systemen gaan we bespreken. Tarot zelf gaan we bespreken. En we gaan ook somatische psychologie bespreken. Dus er zijn heel veel dingen die bij elkaar komen daar. Maar het is een heel mooi systeem als je het goed gebruikt. Daarnaast heb ik hier ook dit keer yoga. Er is een gecertificeerde yoga-instructrice. Die ook voor hetzelfde bedrag, €77. Dan kan je gewoon 1 keer per week, zeg maar 1 maand lang of 3 maanden lang 1 keer in een maand, zeg maar. Ja? Dus ik wil eigenlijk dat jullie, even kijken hoor. Mensen die bellen me nu, geen zin in. Dus ik wil eigenlijk dat jullie, zeg maar, wat ik ga doen eigenlijk, ik ga mijn persoonlijke regimen bied ik aan jullie aan. Wat ik eigenlijk elke dag doe. Ik doe yoga, mijn lessen zelf volg ik elke dag. En ook nog 1 ding die ook komen zal, is dan de detox vasten. Dus ik vast ook. Dus ik vast niet alleen maar intermittent fasting. Ik doe ook aan vasten voor weken zelfs. Dus we gaan je helemaal, zeg maar, leren hoe je al deze dingen kan doen elke dag. En dan eigenlijk voor jezelf een beetje op die manier zorgt. Ook in de terminologieën van gezondheid. Dus we helpen je, zeg maar, deze dingen te doen. Dus ik ga niet alleen maar lessen geven zoals ik nu doe, maar ik geef je ook de tools, de oplossingen, om ze dan ook zeg maar uit te voeren in het leven. Het is ook €77. Ja? Dus ook 1 keer per maand krijg je dan zeg maar iemand die jou, dan kan je je vragen. Je kan sowieso altijd je vragen stellen, want je zit in een groep. Ja? Maar 1 keer per maand, 3 maanden lang komt iemand en die gaat je zeg maar in de les, in een groep,
gaan we zeg maar bespreken over je ervaring en dingen die wellicht nog vragen hebben. Dus je wordt dan mee geholpen. Maar ook elke dag kan je ook gewoon berichten sturen, chatten, et cetera, voor als je vragen hebt, et cetera. Ja, je krijgt ook voor allebei, voor de yoga en deze, ook toegang op de website. Ja, en even kijken. Ja, en dan krijg je ook toegang op de website en je krijgt ook dagelijks support, et cetera. Dus één ding, je kan ze alle 4, dus dat noem ik dan de grote bundel. Je kan ze dan alle 4 zeg maar nemen voor een bedrag van 111. Nogmaals, het is een symbolisch bedrag als donatie. Als je die doneert, dan krijg je alle 4 zelfs. Ja? En als jij €777 geeft, dan krijg je dan, dat is dan eigenlijk de premium pad, noem ik dat. Dan krijg je dat allemaal maar privé. Dan krijg je privéles. Oké? Als je dat zo graag wil en zegt van ja, ik wil toch wel wat privacy hebben, nou prima, dan kan je op die manier. Dan maak ik dan met jou aparte les. Die yoga krijg je ook apart lessen en ook de detoxen, die word je ook apart mee geholpen voor 3 maanden lang. Het idee is dat je dan zeg maar al deze tools krijgt, deze regimen, en je krijgt deze tools om zeg maar je gezondheid te verbeteren, maar ook ja, een beetje te zien wat de ouderen ons hebben geleerd in terminologie van gezondheid ook. En ja, dus ik vind het best wel interessant en best wel spannend. Voor de masterclass hebben we bijna 10 personen. Voor de yoga is het nog 0 en voor de detox ook 0. Dus, want dit is vandaag de eerste keer dat ik dit eigenlijk benoemd. Dus ik wou jullie dan zeg maar hierop attenderen en ik hoop dat we dan gehoor aan gegeven wordt en dat mensen zeg maar aanmelden. Je kan aanmelden op info@thegreatworkexperience.com. info@thegreatworkexperience.com op zijn Engels. Ja? Nou, dat waren in principe de mededeling van vandaag. Dan gaan we starten met de presentatie. Nou, niks is nieuws onder de zon, zoals ik altijd zei. De waarheid is gisteren zo, vandaag zo en morgen zal het ook zo zijn. Niks dat ik wel ga bespreken, kan je überhaupt, is eigenlijk nieuw. Het is nieuw voor degene die het nog niet kent. Ik denk dat klinkt best wel logisch dat. Dus het kan zijn dat ik iets bespreek vandaag. Zeg, ik weet dat allemaal al. Nou, kan, ja. Maar ik zal altijd zeggen, dat dacht ik ook. Niks dat ik jullie ga bespreken vandaag heb ik zelf niet meegemaakt. Heel veel dingen heb ik zelf meegemaakt. Dus vandaag, mijn presentatie, die gaat mensen een beetje pijn doen misschien. Dat kan, ik weet het niet. Maar ik zou zeggen, kijk niet naar mijn presentatiestijl. Dat zeg ik altijd ook. Kijk niet aan hoe ik dan presenteer. En ga niet zitten lullen over het en de woorden. Probeer de boodschap te begrijpen. Want dat is eigenlijk belangrijk voor hetgene wat nodig is om de wereld te veranderen. En ik ben niet een idealist, zoals mensen daar heel vaak ook denken. Ik zeg alleen maar dit. Wanneer ik mensen vraag, wil jij lijden, wil je pijn hebben, et cetera, zeggen ze nee. Ze willen gelukkig zijn, ze willen voorspoedig zijn. De meeste mensen willen dat toch? Nou, en dat is de reden waarom ik dit doe. Want als je dat wil, dan moet je misschien anders je gedrag aanpassen. Misschien anders handelen. Misschien anders denken. Ja, dat is mijn punt. Maar als jij pijn wil hebben, lijden, moorden en dat soort dingen wil, nou, we doen het perfecte werk. Het wordt perfect gedaan nu. Dus we hoeven niks aan te passen aan je gedrag. Alles is perfect. Je mag zo blijven. Er is helemaal geen zin om anders te worden. Ja? Maar als jij toch wel iets anders wil in de wereld, zoals ik, want ik wil een betere wereld achterlaten voor mijn kinderen, ja, en mijn kleinkinderen, maar dat is dan echte liefde. En de mensen die dat niet hebben, die zullen altijd zeggen van ja, ik hoef allemaal niks te doen. Dat zullen de volgende generatie meedoen. Ja, dan hou je niet van je kinderen, want je laat ze eigenlijk achter in een fucking hel. Dus voor degene die zeg maar een betere wereld wil, ik kan niet voorstellen. Mensen kunnen niet voorstellen dat collectief, de mensheid, collectief, dit aan het veroorzaken zijn. Ik zeg niet dat jij als persoon, maar collectief. Dus dat betekent
dat meer dan 51% van de mensen, want je moet een meerderheid hebben, ja, die zijn gewoon niet bewust. Die begrijpen niet hoe de wereld werkt. Die zeggen wel, en die liegen tegen zichzelf wel, oh, ik weet wel hoe het werkt. Ja, als het zo zou zijn geweest, ja, en als wij collectief zo zou zijn geweest, dan zou de wereld anders eruit zien. En jij bent niet de enige, want ik dacht ook zo. Ik weet het allemaal, ik ben al wakker. Ja, dat zeggen mensen altijd. Dat is de ego die spreekt. En als jij dan gewoon gaat induiken in het materiaal, dan ga je begrijpen dat je niks weet. Dus je heel klein beetje, zo. Van hetgene die je moet weten, überhaupt. Om verandering te brengen in je gedrag. En dit zijn dingen, en daarom is niks nieuws onder de zon. Dit zijn dingen die onze voorouders ons hebben verteld. Bijvoorbeeld met verhalen zoals Gilgamesh. Want we hebben natuurlijk al gesproken over de Bijbel. We hebben gesproken over de Bijbel. En trouwens, pratend over de Bijbel, hè, eventjes een zijtakje weer erbij. Ik had laatst met iemand ook gesproken hierover. Zeg van nou, eigenlijk zijn ze perfect de plan aan het uitvoeren. De plan die heet openbaring. Als ik een persoon ben, als mens, Glenn, hier, en ik schrijf een projectplan, ja, dan ga ik toch die fucking projectplan volgen. Ja? Het verschil is, ze schrijven een projectplan en zeggen dat God die projectplan heeft gegeven. Dus niemand durft nu tegen het projectplan in te gaan. En dat is de reden waarom mensen zoals Trump, ja, mensen zoals Poetin en al deze idioten die rondlopen in de wereld, zijn psychopaten eigenlijk en narcissisten. En zijn eigenlijk hedendaagse Gilgamesh. Zijn mensen die denken, die denken alles te weten, behalve zichzelf. Want als je dan over jezelf weet, dan ga je die dingen niet doen. En ik ben niet eens begonnen met een fucking presentatie. Maar elke keer als ik dan hoor dat alleen maar oorlog gevoerd wordt, omdat men doet niet wat ik wil, irriteer ik me gewoon eraan. Omdat mensen wij als zogenaamde toeschouwers, we kijken alleen maar wat allemaal gebeurt, we doen niks. Stop me maar gewoon met deze mensen te sponsoren, met je geld. Stop nou om bang te zijn om je spullen kwijt te raken. Er is gewoon geen reden om bang te zijn om spullen kwijt te raken. En in de tussentijd, kinderen gaan... De reden waarom niemand niks doet, want het is niet jouw kind. Het is niet jouw kind, het is niet jouw familie, het is niet, dat ben jij niet. Het is zogenaamd heel ver weg. Nou, maar op het moment dat de fucking nucleaire bom, zeg maar, in Nederland wordt gegooid, dan gaat iedereen schrikken. Nu gaan we wel gaan rennen. Dus ik probeer die situatie te voorkomen. Door gewoon te stoppen dan gewoon deze fucking regeringen te ondersteunen. En deze fucking politieke mensen te ondersteunen. Ga niet stemmen. Ga jouw geld niet geven. Ga geen belasting betalen, want het is diefstal. Het is een diefstalprogramma, heb je 100 keer over gehad. Ze houden van ook namen te veranderen, hè. Zijn we heel goed in Nederland. Namen veranderen en dan is het al wel weer goed. Wetten schrijven, zogenaamd. Gaan we erover hebben, man. Zoals ik altijd zeg, dit is geen religieuze presentatie. Ik probeer ook geen moderne religies en secten te demoniseren ten gunste van een ander. Het is geen presentatie over atheïsme en zo dingen. Het is allemaal onzin, man. Mensen laten me gewoon met rust. Maar mensen die schrijven me gewoon ook allemaal onzin. Dus ze blijven me bellen gewoon. Mensen moeten weten gewoon dat ik bezig ben. Werktijd is al lang voorbij. Ik weet niet waarom ze mij blijven bellen, alsof ik dan zeg maar een fijn man. De structuur. De structuur van deze serie. We gaan vandaag hebben over wat een mythe is eigenlijk. Want het Gilgamesh-epos is een mythe. Ja, maar wat is het eigenlijk? Want in ons hoofd, en dit is de programmering die we hebben, een mythe is een sprookjesverhaal. Ja, dat is wat we daar nu hebben met de helden met Batman en Spider-Man en al die dingen. Ja? Maar een mythe is geen sprookjesverhaal.
Wie is Gilgamesh? Wat betekent Gilgamesh? En ook wat je gaat ervaren. Want wat mijn poging is dat wij, alleen maar met deze serie, wil ik eigenlijk de mensen gaan initiëren gewoon online. Dus ik weet niet wie dat allemaal doet. Ik ken geen enkele teacher die dat doet eigenlijk. Want normaal gesproken, als je geïnitieerd wordt, dan wordt het dan zeg maar in een tempel gebeurt dat of ergens bij, ik weet het niet, in een gebouw, zeg maar. Ja? Maar we gaan proberen dit gewoon online te doen. Ik ga het online doen, want ik denk dat het belangrijk is om dat online te doen ook. Ja? En we gaan in deze serie de 12 tabletten bespreken. 12 tabletten. Ja? En het wordt een innerlijke reis. Dat is mijn doel. Dus mijn doel is ook transformatie. Dat is het doel eigenlijk voor mijn doel voor mijn hele series. Alles wat ik beschrijf en schrijf. En al mijn programma's is om mensen bewust te maken. En het uiteindelijk een betere mens wordt. Een betere versie van jezelf. En ik beweer niet dat ik perfect ben. Dat is niet wat ik hier ben. Want ik gebruik deze dingen ook voor mezelf. Maar dat is het dan juist ook. Sommige mensen doen gewoon geen moer. En dan vragen ze zichzelf af. En dan laten ze het allemaal over aan de politie en de regering. En alle andere zeg maar, instanties die het niet kunnen oplossen. Want ze kunnen het niet oplossen. Ze hebben niet de tools om het op te lossen. Want dat het inherent gewoon een immorele instituten zijn. Wat leren we dan gewoon? En dan mensen die continu, zeg maar, als je dan televisie kijkt of social media bekijkt, en dan zitten ze daar te praten over politiek en hoe we het allemaal gaan oplossen. Je kan het niet oplossen. Want als je dat kon, dan had je het fucking 2000 jaar geleden gedaan. We zijn 2000 jaar verder, na Christus, en nog steeds niks opgelost. Mensen hebben nog steeds dezelfde problemen. Nou, Gilgamesh is fucking 4000 jaar geleden geschreven. Op tabletten. Nota bene. Tijden van Flintstones. We lossen niks op als we onszelf niet begrijpen. Niks, nul, nada. De poort. Als je gaat geïnitieerd worden, krijg je vooral het begin, je eerste initiatie, is dit een heel belangrijk aspect. Want je staat gewoon voor de deur. En eigenlijk, want als je dan zeg maar als student voor de deur staat en je gaat naar binnen om te leren, ja, dan worden eigenlijk een aantal vragen gesteld. Ja, en die vragen, vanaf hoe je ze dan antwoordt, dan mag je naar binnen, ja of nee. Nou, nu ga ik vanuit dat jullie allemaal ja zeggen. Dus al die vragen, ik bespaar jullie die vragen. Maar één ding wil ik wel eventjes vertellen. En dat is dit. Wanneer je besluit om een betere versie te worden van jezelf, dan moet je dan open zijn voor correcties. Ja, daar gaan we straks ook erover hebben. Je moet wel open zijn om te luisteren naar andere manieren van andere denkwijzen. Ja, ik ben gewoon zat. Ik ben zat om mensen te horen die hetzelfde zeggen, want ze zijn geprogrammeerd. Ik heb allerlei type excuses gehoord van mensen, allerlei type verhalen gehoord, allerlei type theorieën gehoord. En ik heb het niet alleen maar één keer, veelvoudig keer gehoord. Totdat ik niet meer, het komt bestrot uit. Begrijp nou gewoon. Jouw verhaal die je hebt gehoord op televisie en de verhalen die je hebt gehoord zijn niet uniek. Totaal niet. In fact, het is een hele mooie laat me het even zo zeggen. Ik was laatst nieuws aan ik kijk nieuws over de hele wereld. In het Spaans krijg ik hem, ik kijk het in het Nederlands en ik krijg het in het Engels, ja, en in het papiamento. Ja? En als jij dan zeg maar de verhalen hoort, zelfs het lijkt alsof er ergens een verhaaltje geschreven wordt en het enige wat gebeurd is, wordt vertaald naar een ander land. Het is precies hetzelfde bullshit.
Iedereen krijgt dezelfde bullshit te horen ook. Oh, de koning is daar alleen maar... Weet je hoeveel koninkrijken ik heb bezocht? En elke keer als ik die mensen vraag van... Wat denk je nou over de koning of de koning van jullie land? Oh, het is alleen maar voor poppenkast. Ja, het is alleen maar voor poppenkast. Iedereen is hetzelfde geprogrammeerd. Lijkt precies hetzelfde excuses al. En je gaat mij vertellen dat iedereen uniek is en dat iedereen zeg maar zijn eigen leven aan het leiden is. Je gaat mij dat vertellen. Je kan mij echt niet wijs maken daarover, hoor. Dus de poort, en ik vind het zo jammer ook dat mensen gewoon geen gehoor aan hebben. En omdat mensen mij een beetje zo zien praten, dat mensen dan zeggen, ja, ik weet het allemaal, ik wil het allemaal niet weten. Maar dit is de ego. Mensen hebben gewoon grote ego. Ze kunnen niet voorstellen dat ze dingen niet begrijpen. De poort naar bewustzijn. Breuk in een innerlijke ontregeling. Dat moet gebeuren met iedereen. Stoppen nou gewoon in je fantasiewereld te leven. Oké, je mag in je fantasiewereld blijven leven. Als je wil blijven lijden. En als je de moord wil zien. En als jij vermoord wil worden. Je kinderen vermoord wil zien. En je kleinkinderen vermoord wil zien. Blijf gewoon zo. Je hoeft niks te veranderen, man. Niks te veranderen. Blijf gewoon lekker zo. Ja, maar zolang het die oorlog in Afghanistan is. Of in Irak, Iran. En al die plekken. Niemand doet niks. Iedereen blijft gewoon lekker aan zijn werk gaan. Gezellig geld verdienen. Lekker man, even genieten van het leven. Totdat de oorlog in je fucking deur staat. Want dat gaat gebeuren met die fucking Trump die we hebben tegenwoordig. Ja, en dan wil je vertellen. Al komt heel Europa bij elkaar. Mag helemaal geen donder uit. Dit hebben we met z'n allen veroorzaakt. Punt. Basta, einde fucking verhaal. Omdat we gewoon dom zijn. Zeg het gewoon hoe het is. Dus dit is geen gewone aflevering, geen vrijblijvende introductie, geen neutrale literatuurstudie ook. Het is geen literatuurstudie, dit is een initiatie. De hele boek van Gilgamesh is een initiatie. Dus we openen een veld. En het veld eigenlijk psychologie. Hier. Dit heeft de problemen van de wereld is veroorzaakt door onze denkwijze. En het is alleen maar onze denkwijze die veranderen moet om de problemen op te lossen. De wereld vertelt ons. We zijn verkeerd bezig. Het is overal te zien. In onze eten. Ja, we vergiften onszelf. In onze omgeving, ons milieu. Ja. Mensen worden ziek. Ons lichaam vertelt ons dat. Alles is gewoon een puinhoop. En dan durf je te zeggen, er is niks aan de hand hoor. Dat is slapen. Dat is slapen. Als je dan rondloopt en als je dan gelukkig bent. Je kan toch niet gelukkig zijn in zo'n wereld? Als je gelukkig bent nu, ja, dan ben je meer in een slaaptoestand dan iedereen, dan wie dan ook. En de reden daarvan is heel simpel hoor. Ik ga je vertellen, het is heel simpel. Want je begrijpt niet dat als ze dan zeg maar iemand vermoorden daar in Irak en Iran en al die andere fucking Midden-Oosten daar, dat het eigenlijk jou aan het vermoorden zijn. Dat weet je niet eens. Dat is een aspect van jou. We komen allemaal uit dezelfde bron. We zijn broers en zussen van elkaar. We vermoorden elkaar gewoon de hele tijd. We stelen van elkaar en we vermoorden elkaar. Hoe dierlijk kunnen we zijn eigenlijk? Meer dierlijk kan. Dit is het verhaal van Gilgamesh, mensen. Het is geen... Oh, een sprookje. Laat me even gezellig even lullen. En dit is dan de vraag die ik altijd heb. En ik denk dat ik deze vraag ga herhalen. In elke aflevering. Wat als jij niet bent wie je denkt dat je bent? Dus je denkt dat je bent met al die dingen die je bent. Wat als je het niet bent? Wat als jouw identiteit grotendeels bestaat uit conditionering? Wat als jouw keuzes niet zo vrij zijn als je denkt? Wat als jouw persoonlijkheid een verdedigende constructie is? Heel vaak bij mensen is dit het geval.
Wat als jouw leven gestuurd wordt door patronen die jij nooit zelf gekozen hebt? Cultuur is dat. Wat noemen we cultuur? Ja, het is onze cultuur. Waarom doe je dat? Weet ik niet. Dat weet ik niet, Glenn. Mijn voorouders deden dat, mijn voorvoorouders deden dat. En ik doe het ook. Ook al kost het je kop. Ik doe het ook. Het is normaal, toch? Dus de centrale vraag is niet, is dit verhaal historisch waar, van Gilgamesh? De werkelijke vraag is, waar leef jij deze mythe nu al? Want de mythe, we gaan het bespreken. Vandaag gaan we de oorsprong bespreken, de historische kader, al deze dingen. Dus introductie naar de echte verhaal. Ja, we gaan een samenvatting van het verhaal volgende week. Hopelijk, of niet. Volgens mij aan het einde kan ik het ook doen. Dan kan ik even kijken. Ja. Maar elke tablet bespreekt, dan gaan we dieper in eigenlijk de psyche van de mens. Want alles wat de mens meemaakt nu, was 4000 jaar geleden ook. Niks is nieuws, mensen. De mensheid, op het moment dat de mensheid niet geïnitieerd wordt, op het moment dat de mensheid niet begrijpt hoe hij of zij in dit constructie dat wij dan zeg maar universum noemen, staat, wat is dan de relatie van jou als mens naar een andere mens en de relatie van jou naar het universum toe? Welke rol speel je daarin? Goedenavond. Welke rol speel je als een mens in de wereld en welke rol speel je als een mens naar je medemens? We begrijpen dit soort dingen niet. En iedereen die zegt dat ze dat begrijpen, laten we het even zo zeggen. De meerderheid van de mensheid begrijpt dit niet. En de reden waarom ik dat zeg, en ik heb het 100 keer uitgelegd hoe je het is niet zo moeilijk. Mensen, het is niet zo moeilijk. En hoe weet ik dat? Omdat ik rondom me kijk en er is nog steeds oorlog. Mensen vermoorden elkaar nog steeds. We zijn nog steeds gewoon dezelfde fouten aan het doen, omdat wij onszelf niet begrijpen. En punt. Op het moment dat je dat niet meer ziet in de wereld, dan kan je zeggen van, oh, de bewustzijn van de mensen is nu hoger. Nu is het niet hoog hoor. Het is zo laag als het kan. We hebben wel meer technologie. Dat hebben we wel. We zijn nog even dom hoor. Dus jouw overtuigingen, wat zijn jouw overtuigingen? Dat moet je jezelf vragen. En waarom geloof je dat? Waarom geloven we nog steeds 4000 jaar later? Ja? Waarom geloven we nog steeds dat we iemand nodig hebben om ons te regeren? Zie je niet hoeveel puinhoop dat brengt in de wereld? Maar het is gewoon mensen die lui zijn. Ja? Het is letterlijk dit. Mensen zijn gewoon lui om hun ego even aan de kant te zetten en om zichzelf te transformeren naar een betere mens. Om moreel te handelen met elkaar. Dat is het. En je wil achter het systeem schuilen. Dat kan helemaal niet eens. Je wil wel stelen, maar via het systeem. Dat kan niet. Stelen, en als je het doet, dan heb jij het gedaan. En het universum die reageert gepast. Want wat je zaait, zal je oosten. Het is niks moeilijks hieraan. Een kind kan de was doen, maar nog steeds begrijpen we niet. Dat betekent dat we nog kleiner zijn dan kinderen. Dat we dan vandaag horen dat Trump, die besluit nu, zegt ja, je hebt ultimatum. Ja, het is de Big Daddy, die zegt van ja, als je niet doet wat ik zeg, dan gaan we je vermoorden. En laat me elke luisteraar ook herinneren, nou, wij zijn als Nederlanders ook niet ver weg van dit soort gedachtegangen hoor. Maar als Nederland zijn wij echt aan het kontkussen daar met de Amerikanen. Via onze zogenaamde kutten. Ik noem hem kutten. Niet eens ballen heeft. Dat is allemaal homo's ook eigenlijk. Ja, ik weet het. Mag niet gezegd worden natuurlijk, hè. Het is denigrerend. Ach, Jezus Christus, man. Dus dit is eigenlijk geen geschiedenis.
Althans, ik bespreek het niet vanuit het optiek van geschiedenis. Het is heeft wel natuurlijk een lading van historie. Ja, dat begrijp ik het wel. Maar de kernvraag van mij in deze hele serie, hele seizoen is: ben jij werkelijk wie je denkt dat je bent? Ja? En ben jij wie je wil zijn? Misschien doe je dingen onbewust en je wil niet zo zijn en je komt continu in herhaling. Dit is een heel belangrijk concept om te begrijpen. Dus wat gaan we vandaag doen? Laten we eventjes verder. We behandelen niet de hele epos. Vandaag positioneren we de poort, zeg maar. Dus we gaan gewoon bespreken wat we in de hele serie gaan bespreken. Ja? Dus als je klaar voor bent en als jij heeft zoiets van, ja, ik wil naar binnen, ik wil. Vandaar al die aanbiedingen die ik heb gedaan, die pakketten, de masterclass, de yoga en de vasten en dat soort dingen. De hele regimen, mijn hele regimen die wordt dan overgebracht naar jullie toe. Uit liefde. Ik heb duizenden euro's betaald ervoor. Je krijgt 77 euro als donatie. Het is ook een symbolische prijs, want ik wil het ook niet gratis doen, want dan krijg je van al die pannenkoeken, ja, in de klas. Die komen en die zijn gewoon niet serieus. Daar hebben we gewoon geen zin in. Dus als jij het niet kan betalen, meld je aan. En als je serieus bent, ja, misschien kan ik jezelf bellen, dan gaan we praten. Als je serieus bent, dan krijg je het van me gewoon. Maar het heeft te maken met, mijn regimen is een regimen van precisie. Eigenlijk, ik heb zeg maar een combinatie van dieet, zeg maar. Die ik ook op basis van initiatie en op basis van mijn leerkrachten ook heb gedaan. Ja, en ik moest, en als de handen vanaf hoe de animo is ook. Maar ik heb een hele biologische les daarachteraan moeten leren ook. Dus zeg maar de biologische aspecten van je lichaam, et cetera, et cetera. Dus er zitten meer aan, maar tenminste, wat je hier gaat krijgen bij mij is wel een directe start. Dus dan kan je later het theorieaspect bekijken. En dan begrijpen waarom je bepaalde dingen, bepaalde tijd moet doen, ja of nee. Maar dan gaat het ook. Je lichaam die gaat mee met bepaalde klok. En die klok is afhankelijk en zit vast aan de zon. De zon opgaan en de zon onder. Daarom zeggen onze voorouders ook altijd, ja, je moet de zon volgen. De zoon, en dan wat de christenen Jezus hebben genoemd, je moet dus de zoon volgen. Nee, niet die zoon. De zon, gewoon de normale zon, die boven ons schijnt. En vandaar al die chemtrails. Dit is geen complottheorieën, man. Daarom van die chemtrails. Chemtrails is geen complottheorie. En wat gebeurt er met die chemtrails? Die haalt de zon weg. Want er komt daar dikke wolken. Haalt de zon weg van de mensen. Haalt de zon weg, haalt licht weg. En de mens wordt een depressieve troela. Ja? Dat is wanneer er dan geen zon is. 3 fucking maanden lang in Nederland. En iedereen kijkt elkaar en zegt maar... Wat gebeurt er hier nou? Wat gebeurt er hier nou? Allemaal zombies. Omdat er gewoon geen licht is. Geven ze de zon op Curaçao of de eilanden, dan worden ze dieren. Ze kunnen ze opeens niet gedragen. Ja, wat zegt zondige is het niet volgen van de zon. Ja, klopt. Echt, hè? Dus we gaan bespreken wat een mythe werkelijkheid is vandaag. Hoe een mythe gelezen moet worden. En waarom Gilgamesh fundamenteel is vandaag. Waarom het een belangrijk verhaal is. Wat de kijker deze serie innerlijk zal doormaken. Dat gaan we bespreken. Dat is ook de context. Hier gaan we mee ons tijd in besteden. We gaan macht, confrontatie, verlies, zoektocht, mislukking, inzicht en terugkeer gaan we bespreken. Wat moeten we doen? Ja, niet alleen maar wat we dan quote-unquote fout doen. Want ik wil niet meteen zeggen, jullie zijn allemaal fout. Maar wat ik wel wil zeggen is dat als we de dingen die we zien in de wereld, heeft te maken met onze eigen te doen. En we moeten dat gewoon gaan beginnen in te zien. Niks doen is ook meewerken aan het kwaad. Want ik heb een hele formule
met de linker hersenhelft, wiskundig uitgelegd, nota bene, in mijn laatste zeg maar, podcast van de gereformeerde cultus van de staat. Daar heb ik het uitgelegd. Maar goed, laten we verder gaan. Mythe. Wat is dan een mythe? Een mythe is dus geen fictie, maar een gecodeerde blauwdruk van bewustzijn. Een mythe is geen kindersprookje, primitieve fantasie, oude leugen, religieuze folklore zonder waarde. Een mythe is wel een psychologische kaart. En dit is precies wat Gilgamesh is. Het is een spirituele overdracht. Een symbolische blauwdruk. Het is eigenlijk een verhalende drager van innerlijke waarheid. De verhalen dragen waarheden. Dus het is eigenlijk, het is een verhaal. Van buitenkant is het, als je dat gewoon heel simpelweg bekijkt, is het gewoon een verhaal. Maar van binnen is het een transformatie. Geef jou lessen van het leven. Dat is wat Gilgamesh is. En heel vaak, als je dan de mensen, ze kijken er gewoon, het is een verhaal. Dit is geen verhaal. En dit is ook waar ik dan eigenlijk zo geïrriteerd word soms. Mensen komen en die praten dit soort dingen. Nummer 1, ik heb niet eens één Nederlandse Gilgamesh, iemand die Gilgamesh zeg maar online bespreekt, gezien. Laat me het even anders zeggen. Ik heb heel weinig mensen gezien die echt bezig is met het occulte. Met dit soort kennis. Heel weinig. En ze zijn niet eens bezig dit met zichzelf. Laat staan gewoon dit te geven aan het publiek. Wat ik eigenlijk meer wil zien. Ons leven hangt van dat soort dingen, van deze kennis af, man. En mensen, je kan maar gewoon... Alleen maar mensen die dit niet begrijpen, die kunnen zeggen van ja, dat hoeft toch allemaal niet hoor. Dus je moet eigenlijk begrijpen dat een mythe is eigenlijk, het is geen leugen van hoe mensen vroeger geloofden of zo. Het is een manier om bepaalde dingen in beeld te brengen, dat je eigenlijk normaal gesproken niet zomaar in beeld kan brengen, als je dan zeg maar niet kan doen via bijvoorbeeld een heldverhaal, of via een drama, of goden, of reizen, weet je wel, sterfgevallen, beproevingen. Dit zijn dingen, dit zijn symbolieke eigenlijk verhalen. Ze worden zeg maar verteld, dat heb ik ook verteld in de serie van de Bijbel, ze worden eigenlijk verteld in een echte setting. Bijvoorbeeld, je kan gewoon zo'n mythe zeg maar creëren en maken en zeggen gewoon van dit speelt zich af in Nederland. Nederland bestaat. Maar dat betekent niet dat de mythe zelf, dus zeg maar het verhaal zelf, 100% correct is. Historisch correct. Want daar gaat het om. De filologen die zijn eigenlijk heel erg bezig met het vaststellen van waarheden van de verhaal. Want het is ook belangrijk voor het studie van de taal zelf. Waarin deze verhalen, vooral die oude verhalen, deze oude verhalen worden ingeschreven. Daar gaan we zo direct erover hebben. Maar het is een manier van overbrengen van kennis. Van vroeger. Nu hebben we het niet meer zo. Nu praten we over Spider-Man. Ik bedoel, maar het geeft wel aan de niveau van onze bewustzijn. In een bepaalde tijdperk. Dat bespreek ik ook zo direct. Interpretatie. We hebben natuurlijk, zoals we eerder ook besproken hadden, er zijn verschillende manieren van interpretatie. Die wij in principe in het kader van theologie. Want de theologie hebben hun eigen protocollen eigenlijk. Hun eigen manieren om dingen te doen. Ja? Dus op basis, als je dan theologie studeert, dan komen dingen zoals, en als je dat niet hebt gekregen, dan betekent dat je nog niet klaar bent. Ja?
zijn woorden zoals de peshat. Dat is dan zeg maar de letterlijke vertaling, de directe betekenis. De verhaal letterlijk gebeurd in deze plek. En vanuit de Bijbel, dat heb ik ook vorige keer, heel veel dingen zijn historisch. Dus in terminologieën van de plek zijn ze redelijk accuraat. Dus je hebt een aantal plekken, zeg oké, hier was dit, hier was dat, hier was Egypte. Die dingen bestaan. Want het is hetzelfde, maar wat ik tegen mensen zeg heel vaak, is niet omdat New York bestaat, betekent dat Spider-Man bestaat. Want Spider-Man speelt zich af in fucking New York. Ja, dus hetzelfde nu. Je kan zeg maar een verhaal creëren en dan kan je dan zeg maar de letterlijkheid van het verhaal, die moet je mee goed oppassen. En dat is ook met de Bijbel zo. Niet blindelings gaan geloven, dingen geloven, man. Dit is het probleem. Als het allemaal zo perfect was, dan waren we niet in de problemen die we nu in zitten als mensheid. Als mensenras. Maar we blijven hetzelfde doen en verwachten andere antwoorden. Ja. Succes zou ik zeggen. En dan heb je natuurlijk remes, is ook de allegorische aspect, symboliek, derash, ik heb het besproken, en sot. Dat zijn de 4 belangrijkste. En midrash heb je ook, maar midrash is meer Joods. En dan heb je dan sensus pleonor, dat is van de katholieken. En volgens mij nog eentje, tropologische ook, volgens mij. Ja, de tropologische is eigenlijk de studie van de einde der tijd. Nee, sorry. Dat is dan anagogisch, is dan de studie van de einde der tijden. En dan heb je dan, zeg maar, de tropologisch eigenlijk meer van hoe kunnen we groeien door dit verhaal geestelijk. Hoe kunnen we geestelijk groeien door dit verhaal, zeg maar, te lezen. Dus er zijn verschillende manieren om de geschriften te benaderen. Dat heb ik in mijn Bijbel, de hele serie, heb ik alle boeken besproken van de Bijbel. Heb ik dat besproken. En dan heb ik dan, zeg maar, het is nog steeds online. Je kan er nog steeds ernaar kijken. Het zijn volgens mij 13 afleveringen. Ik bespreek alle boeken van de Bijbel. Voor degenen die geïnteresseerd zijn. Maar nu, dit is zelfs ouder dan de Bijbel. En dit is nou het punt. Wat ik heel veel mensen wil zeggen ook. De Bijbel is iets ongeveer rond de, niet eens, maar laten we even dus ruim nemen, rond de 3000 jaar geleden is hij begonnen. 2500 jaar geleden, kan je zeggen, zijn de eerste rollen geschreven, zeg maar. En dit verhaal die ik nu heb voor ons, die nu voor ons ligt, van Gilgamesh, is meer dan 4000 jaar oud. De tabletten alleen maar zijn 4000 jaar oud. Ja, ze zijn 4000 jaar oud. Sorry. Ja, de tabletten. Maar ze zijn pas ontdekt. Dat is het mooie van het verhaal. Ze zijn pas ontdekt. En de verhalen zijn nog ouder dan dat. Ze zijn nog ouder dan dat. Ja. Dus wie gebruikt dan, zeg maar, de letterlijke vertaling? Nou, historici, mensen die dan geschiedenis bestuderen, filologen, net ook gezegd, en de letterlijke lezers. De filologen zijn mensen die, philo is liefde en loog is loog van logos, dat is woord. Filoloog is dan iemand die liefde heeft voor het woord. Dus iemand die taal bestudeert. Ja? Zo zie je, het is wel handig als je een klein beetje occulte induikt, want dan, deze dingen worden dan, ze worden dan duidelijk voor iedereen. En dan hebben we natuurlijk het symbolische aspect. Ja, daar ben ik meer. Dus ik weet dat er een Uruk bestond toen de tijd. Ik begrijp ook wel dat Mesopotamië bestond toen de tijd. Dus de plek, de letterlijke aspecten van het verhaal van Gilgamesh, daar ga ik geen dispuut over hebben. Maar de kerel Gilgamesh zelf, ik ben niet eens geïnteresseerd als hij dan bestond, ja of nee. Ja? Hetzelfde als Jezus. Heeft het dan überhaupt zin om te geloven dat hij daar was, ja of nee? Ik denk de leringen van Jezus belangrijker zijn. Hoe je moet gedragen in de wereld. En hoe je moet gedragen en hoe je moet handelen met elkaar. Dat zijn belangrijke aspecten en belangrijke lessen die we moeten gaan leren nu. Dus de personages zijn innerlijke krachten. Dus als je dan zo'n Gilgamesh ziet, dan zie je dan, zeg maar, zo'n personage, het zijn innerlijke krachten, dingen, kwaliteiten van de mens. Ja? Gebeurtenissen weerspiegelen psychologische processen.
De buitenwereld van de mythe correspondeert met de binnenwereld van de mens. Dat is heel belangrijk. Dus wie vinden dit belangrijk? Ik dus. Esoterici, symbolische denkers en diepte psychologen. Alle drie ben ik. En de moreel, psychologisch, hoe leeft de mens uit balans? Hoe werken hoogmoed, angst, begeerte en verlies? Welke patronen worden ontmaskerd in het verhaal? Ja? Dus de mensengedrag. Dus wanneer je zo'n verhaal leest, dan zeg je, wat is dan moreel aan de hand hier? Wat kunnen we leren van het gedrag van Gilgamesh? Ja? Wie gebruikt het? Leraren, psychologen, allemaal. Dat ben ik allemaal. Ik ben ook gecertificeerde psycholoog. Ethisch denkers. Eigenlijk wil ik zeggen gewoon morele denkers. Mensen die bezig zijn om de vraag te stellen, is dit een morele actie? Wij moeten allemaal bezig daarmee zijn. En occult initiatief, dat ben ik ook. Dat is ook wat ik eigenlijk acht niet te doen. Ja? De reis is geen verhaal over iemand anders. Het is een verhaal over jou. De reis is een kaart van transformatie. Hoe jij je moet transformeren. Dus je gaat zien, op het moment dat je dan zeg maar, het verhaal gaat decoderen, dat je dan stappen ziet, die zijn rode draadlijnen die met elke tradities. Je krijgt het in de Tarot-traditie, je krijgt het zelf in de fucking Bijbel. Ja? Je krijgt het overal. Het hangt er vanaf welke traditie je volgt. Ze vertellen hetzelfde. Eerst moet de ego doodgaan. De ego moet eerst dood. Ik weet het allemaal zo beter. Dat moet eerst dood. Occultisten gebruiken deze natuurlijk meer. Dat ben ik ook. Mystici, dat ben ik ook. En ingewijde lezers, dat ben ik ook. De enige wat ik dan zeg maar, ik neem ze al deze niveaus neem ik in acht. De letterlijke aspecten van, ja. De aspecten van, de letterlijke aspect, de symbolische aspect, de morele aspect en de initiatische aspect. En dan heb je natuurlijk de laatste, is het traditionele aspect. We gaan dingen met elkaar vergelijken. Ik ga je vertellen, het hele verhaal van Noah, en er is één belangrijke verhaal, en dat ga ik nu al vertellen, want heel veel mensen zeggen, ja, de Gilgamesh-epos, sommige mensen die lopen rond, die zeggen van, ja, heel veel verhalen van de Gilgamesh-epos komen voor in de Bijbel. Nou, ik heb alleen maar eentje gelezen die er voorkomt in de Bijbel, ja. Maar er is meer gaande in het verhaal van Gilgamesh, want het geeft eigenlijk aan hoe de mensen toen de tijd dachten. Daar gaat het om. In de Mesopotamië. Zo direct laat ik jullie een kaart zien waar Mesopotamië ligt, zodat je precies weet waarover ik het heb. En dan waarom eigenlijk fucking Trump die kant op weer gaat. Want het staat in de Bijbel. Ja, ze volgen gewoon een fucking plan. God heeft dit, en de reden waarom ze die plan volgen is omdat alle christenen, die zitten te wachten op de tweede komst van Jezus Christus. Dat is de reden waarom iedereen niks doet. En de mensen die niet geloven, die zitten te wachten op de regering om iets te doen. Ja? Beide zijn twee extreme gevallen. Eentje is extreem links en die andere is extreem rechts. Precies hoe de politiek werkt. Ja? Lekker uit balans met z'n allen. Waarom denk je dat er een links- en een rechterpartij is? Ja, ze willen jou gewoon in één van die twee hokjes stoppen. Zolang je gewoon uit balans bent. Klaar. Dus de verhaal van Noah komt in daarvoor. De naam van die kerel is anders natuurlijk. Utnapishtim. Als ik het goed uitspreek. De verhalen van Gilgamesh heb ik jaren gestudeerd. En ik kan die namen nog steeds niet goed uitspreken hoor. Dus als jij het kan, pet je af. Ja. En dan hebben we dan vergelijkingen zoals de zondevloed. Ja. Dat is gewoon in Gilgamesh, die komt voor als oordeel. Hier is het als mythe, maar in de Bijbel wordt het gezien als kanon. Een kanon is
zeg maar, gelegitimeerd. En God zelf heeft zijn stempel erop gezet. Dat is een kanon, zogenaamd. En Gilgamesh is meer initiatie. En in de Bijbel is het meer een soort dogma. En dit is hetzelfde met alle religies trouwens. Ook de moslimreligie, ja, is niet de religie. Ik weet dat heel veel moslims die lopen rond en denken van, oh, dit is het. Hiermee ga ik naar de hemel. Ja, nee. Het is dezelfde troep als het christendom. Ja, als het niet meer is zelf. Er zit nog steeds oorlog daarin. Het is geen religie van liefde. Want als in de Koran en in de Bijbel zegt God ook om de ongelovigen te gaan vermoorden. Of de mensen die niet in Allah geloven. Of niet in Jehovah geloven. Allebei zijn goden die gewoon bloed willen zien. Het is het probleem met religie. Men weet niks, men moet alles geloven. Geloof maar dat je naar de hemel gaat en 7 maagden krijgt. Geloof maar dat Christus jou zelf met de vleugels komt ophalen op aarde. Ja? En dat je dan gaat vliegen wanneer er dan zeg maar de harpazo gebeurt. Ja hoor, de harpazo. De opstanding. Ja, hoe ga je naar boven? Met de fucking vleugel? Ja, God weet hoe het moet. Ja, God weet. God. Ja. Opeens krijg je informatie in je DNA. Want het kan allemaal. Ja. En je vleugels gaan gewoon groeien uit je lijf. En dan word je zelf een fucking engel. Ja. Zolang we zeg maar onszelf blijven gek maken en onszelf indoctrineren met dit soort onzin. Dit zijn kindersprookjes. Dit zijn kindersprookjes. En dan ga je ook als kinderen denken. En dan verwacht je dat er een collectief volwassenen zijn. We zijn volwassenen alleen maar in lichaam. Hier in de gedachten zijn we nog steeds kinderen. Grotendeels van de mensheid zijn kinderen in volwassen lichaam. Dat we dit soort dingen nog steeds... Mensen die gaan dood, 60, 70, 80 jaar. Oh, Jezus. Ja, heel veel succes. Je gaat naar de hemel, Glenn. Je gaat naar de hemel. Hoe weet je dat? Hoe weet jij dat je naar de hemel gaat? Ben je moreel? Dus je gaat mij vertellen, iemand die gaat leven, zijn hele leven, heeft vermoord. Hij heeft, zoals Trump, ja, moord plegen. Hij was een soldaat, een politie. Hij berooft mensen van hun vrijheid en noemt dat controle en orde. Ja? En hij gaat, zeg maar, stelen. Noemen we ambtenaren die gaan namens de Belastingdienst voor de deur staan en hun spullen pakken. Ja? We gaan die dingen allemaal doen. Allemaal doen. 2 seconden voordat je doodgaat. Oh, ik geef mijn leven in Jezus. Ik geef mijn leven in Jezus. En je gaat naar de fucking hemel. Ja. En iemand die zijn hele leven moreel heeft gehandeld. Niet vermoord. Niet stelen. Ja? Die gaat niet naar de hemel. Omdat hij Jezus niet heeft aangenomen als zijn redder. Of omdat hij niet moslim is geworden. Of een fucking boeddhist is geworden. Ja. Hoe kinderlijk kunnen we zijn? Het is gewoon stom gewoon. Ik word gewoon helemaal pissig hierover. Het heeft gewoon geen zin, man. The man of the hour. De man waarover we het gaan hebben, de hele serie zelfs. Wat betekent Gilgamesh? Degene die mijn podcast over het code onthuld heeft gelezen, of niet gelezen, gekeken, komt een beetje voor. De Gil aspect. Oké, laten we het even zo starten. Men weet niet 100% wat het betekent. Ik heb dit afgeleid op basis van mijn eigen studie. Ja? En ik ga jou een versie, een interpretatieversie geven. Ja? Heel vaak, en vooral in Mesopotamië, deze mensen die aanbaden Baal. De satanisten die aanbidden nog steeds Baal. Ja? En daar komt de woord William van Will, Bill, een bal, een normale bal. Daar komen deze woorden vandaan. Het is de naam van het god, Baal. Dus Gil is ook een variant van Bill. Ja, van Baal.
En het verwijst naar iets goddelijks of eigenlijk voorouders, iets oud. Want de satanisten, dit is ook iets dat ik altijd me afvroeg. Waarom noemen satanisten, zeg maar, hun, zeg maar, hun praktijken de old religion. Dit is hoe ze het noemen, de old religion. Hoe bedoelen ze dat? Want ze aanbidden Baal. Dit is dan, zeg maar, hun echte God. Die ze dan hebben vermomd. Ja? En ze hebben dan, zeg maar, verpakt en gegeven aan religies. Ja? Want de meeste religie, hun oorsprong is van deze mensen, van die satanisten. Ja? Satanisme is een denkwijze ook. Want dat is ook de hele bedoeling van zo'n religie. Zodat je hun denkwijze, althans deels daarvan, aanneemt als waar. En dus ook handelt daarnaar. Of niet handelt. Want het is niet jouw probleem. Het is het probleem van de regering. Dus de Baal Gil geeft een idee van de voorouders. En Gamesh geeft het idee van een held. En dan eigenlijk het verhaal is min of meer dit. Het is zeg maar een koning. Hij is groot. Die heeft dan geërfd van zijn voorouders. Die waren goden. Ja. En hij heeft dan geërfd. En vanuit het oud. Zijn koning, dit is je kan zeggen, een van de eerste koningen die zou zeggen van, ik ben van blauwe bloed. Wanneer een koning tegen jou zegt, ik heb een blauwe bloed, wat hij bij mij bedoelt is dat zijn voorouders, zeg maar, wezens waren, die niet menselijk zijn geweest. En zijn, nog steeds. En dat die wezens, die hebben bepaalde doctrines en gedachtegangen van slavernij. Ja? Hebben ze gebracht in de mensheid. En omdat deze kinderen nageslachten zijn, en generatie, denken ze dat ze nog steeds het recht hebben om over de mensheid te regeren. Zoals hun voorouders, hun vaders, voorvaders hebben gedaan. En de mensen onterecht tot slaaf hebben gemaakt. En dan denken ze dan nog steeds dat ze deze shit kunnen blijven doen. Fucking 4000 jaar later. We hebben nog steeds monarchie, sorry. Waar komt die shitzooi vandaan dan? Wie heeft de mensheid dit geleerd? Je bent geboren daarin en je hebt nooit gevraagd, hoe komt het? Waarom kan ik niet leren en koning worden? Alles kan je leren en worden, behalve koning. Ja, want er zijn mensen die hebben we nodig voor buitenlandse zaken, Glenn. Buitenlandse zaken. Hou je kop dicht, man. Weet je hoe dom je klinkt? En dan heb je natuurlijk die Antillianen daar, die zitten op Curaçao, die zitten deze mensen te aanbidden. Oh, we kunnen niks doen zonder de paspoort, Glenn. We kunnen niks doen zonder... Maar als iedereen moreel is, hebben we geen paspoort nodig. Wat dacht je daarvan? Het is een fucking papier, mensen. En Gamesh betekent een held. Een jongste. Een wild persoon. Dus symbolisch is de naam eigenlijk, die verwijst naar het oude, het goddelijke, het jonge, de held. Dat zijn de dingen die naar voren komen. Als je dan zeg maar die naam gaat bestuderen. Dus het psychologisch lezen is eigenlijk, je wordt geboren in een bepaalde structuur. Je erft iets van je voorouders. Troep dus. Kijk om je heen. Ik ben in troep geboren, hoor. Het is een hel hier. Het is niet leuk. En ik ben niet depressief, hoor. Mensen denken, oh, depressief ben ik echt niet, hoor. Ik kijk gewoon naar de dingen hoe ze zijn. In plaats van fantasieverhalen aan het vertellen. Aan mijn kinderen en aan mijn kleinkinderen. Dat is wat best. We moeten gewoon gelukkig zijn, hoor. Laten we gewoon gaan dansen. Niks aan de hand, hoor. Terwijl je medemens vermoord wordt aan de andere kant van de wereld. Ja, gezellig ben je. Je doet niks. Nul. Je bent geen... Je moet deelnemen aan de oplossing. Wij allemaal. En niet deelnemen aan het maken van hel op aarde. Want daar is hel nu. Hier op aarde. Nu. Dus je wordt geboren in een troep.
Ja? En je draagt je verleden zonder het te kiezen. Ja? Dus als mensen naar mij toe komen en zeggen, ja Glenn, mijn voorouders hebben de slavernij ondersteund. En voor de mensen die me niet kennen, ik heb blank bloed hoor. Dat is de reden, maar mijn fucking achternaam is Tran. Dus kom maar niet zeggen dat ik niet weet. Nog erger. We zijn gaan onderzoeken en mijn voorouders waren slavenhandelaars. Van de blanke kant. Als je een beetje naar je eigen genealogie gaat onderzoeken, dan kom je erachter dingen die gaat schrikken. Ik krijg een hartaanval, man. Dus kom niet zeggen dat ik dan jullie aanval, Nederlanders aanvallen. Mijn achternaam, ik ben zelfs fucking Duitser, man. Ik weet hoe het werkt, hoor. Het is gewoon dat mijn vader heeft besloten om een fucking lekkere, mooie neger hier dat mijn moeder heet. Zwanger te maken en dan... Voilà. Dan ben ik ben eruit. Dus je hebt niet gekozen voor je verleden. Maar je kan wel kiezen hoe je toekomst eruit gaat zien. En je kan het transformeren met z'n allen. Maar het begint bij jou. Dus Gilgamesh eigenlijk verwijst een beetje naar hetgene wat je erft. En het gedeelte van jong is hetgene wat is en hetgene die getransformeerd kan worden. Dus van geërfd zelf naar bewust zelf. Dat is wat Gilgamesh betekent. Dus de naam al biedt ons heel veel inzicht. Maar wie is Gilgamesh? Volgens het verhaal is hij dan de koning van Urk. De legendarische koning van Urk. Held uit Mesopotamië traditie. Dus Mesopotamië, dus de hele regio daar. Dus, ja, is het een figuur tussen menselijkheid en goddelijkheid. Dus het wordt ook gezegd in de eerste tablet praten ze al dat hij ook deels God heeft. God is, zeg maar. Ja. Maar psychologisch is het ego in zijn volle macht. De mens met kracht, maar zonder zelfkennis. Autoriteit zonder innerlijke ordening. Macht zonder nederigheid. Ja. Hij regeert de stad, maar hij kan zichzelf niet regeren. Dus hij heeft voor de hele stad Uruk heeft hij opgebouwd. Hij is ook arrogant. Ja, hij is een arrogante koning. Dat is Gilgamesh. Maar hij gaat zijn lessen leren. Hij kent alles, hij kan antwoord geven over alles, behalve zichzelf. Net als al die politieke leiders die daar zitten, al die pastoren. Ze komen allemaal voor de deur. Ze kunnen alles uitleggen, behalve ze fucking zelf. Nou, nu ga ik jullie uitleggen hoe de psyche in elkaar zit. Hoe je moet handelen in de wereld. Laten we even heel snel hebben over de oorsprong. De moderne ontdekking, daar hebben we het een beetje ook over gehad net. De moderne ontdekking, die nam plaats in 1849. Tussen 1849 en 53. Ja? Deze dingen worden opgegraven in Nineveh. Nineveh die komt ook voor in het verhaal van Jona in de Bijbel. Maar het is niet op dezelfde periode gebeurd. Dus dit is de opgraving van de tabletten. Ja, niet de verhaal, het is niet in de tijden van de verhaal van Jona, zeg maar. Maar voor jou een idee te geven, het is dezelfde Nineveh, ja, die in de Bijbel ook wordt benoemd. Het is de hoofdstad van Assyrië, Nineveh. Ja, dus daar is het opgegraven door Layard en Rassam. Dat waren de archeologen. Ja. En het was eigenlijk de bibliotheek van Ashurbanipal. Ja, en nogmaals, deze namen, die zijn geen Nederlandse namen, er zijn geen Engelse namen, er zijn geen Spaanse namen. Dat zijn de 3 belangrijkste talen die je kan spreken. Ja. Dus ik kan ze niet 100% uitspreken. Dus ik hoop dat ik ze goed uitspreek. Ja.
Ja, maar Ashurbanipal, die was toen de tijd de koning van Assyrië. Rond de 7e eeuw, zeg maar voor Christus. 668 tot 631 voor Christus. Ja? De 12 tabletten, de meest bekende en de meest complete versie, komen uit Nineveh. Ja? Dus het is ook de standaardversie. En die dateert eigenlijk ook in de 7e eeuw voor Christus. Maar er zijn veel oudere versies beschikbaar trouwens. De oudere lagen. Er wordt gezegd dat een kerel, en nogmaals, deze naam is ook, ja, het is heel leuk. Ik bedoel, als jullie het kunnen uitspreken. Sinleki Unini. Sinleki Unini heeft een collectie van Sumerische verhalen gedrukt op klei. Ja? Rond 2100 voor Christus. Ja? En dat, wat ze dan hebben gedrukt was in cuneiform is een Engelse variant. Dat heet in het Nederlands spijkerschrift. Het is een wigvormig. Het is een beetje, letterlijk, als je dan zeg maar het ziet, dan lijkt het een beetje op, jawel, de foto daarop, die lijkt een beetje op de spijkersschrift. Je kan het gewoon even opzoeken. Het is best wel interessant om het te zien eigenlijk. Het is best wel leuk. Maar ze deden dat eerst als administratie en daarna zijn ze erachter gekomen dat ze dan zeg maar dat ook kunnen gebruiken om poëzieën en mythen te bedrukken. En zo gezegd, zo gedaan. Dat hebben ze gedaan. Ja? Maar er zijn ook oude Babylonische versies rond de 1800 voor Christus. En dan laat me eventjes voor de perspectief van de kijker. Als je dan zeg maar, dan kan je zeg maar, helemaal boven zie je dan zeg maar de kernlijn. 2100 voor Christus, de vroegere Sumerische verhalen zelfs daarvoor. Dus dit verhaal is niet 4000 jaar oud. Het gaat nog meer in het verleden. Ja? Rond de 1800 jaar voor Christus hebben ze dan de Babylonische versies gevonden. Het zijn tabletten die gevonden zijn, hè? In die periode. Ja? En dan rond de 1200 en 700, verdere ontwikkeling. En dan 7e eeuw is dan Nineveh. Ja, dus Nineveh is behoorlijk jonge versie tabletten. Ja? En de link met de Bijbel, dat is één ding, is over Noah. Voor de rest is thematisch gedachtegangen. Dus wanneer ik zeg dat dit ouder is dan de Bijbel, wat ik bedoel eigenlijk is dat niet één tablet is ouder dan een boek bijvoorbeeld, maar de hele gedachtegang, de hele stroomlijn, de manier van verhaal vertellen, die is vele malen eerder. Dus toen was dit al, dit was er al toen Genesis geschreven werd. Ja? En mensen in die regio waar Israël ook bij hoort trouwens, ja, die hadden dezelfde gedachtegang, dezelfde ideeën, minimaal dezelfde verhalen die rondgingen. Dus de mensen die Genesis niet hebben geschreven, die hebben zeker weten over Gilgamesh gehoord. Like 100% zeker. Ja? Dus dat is het eigenlijk. Dus de conclusie is eigenlijk dat Gilgamesh als traditie ouder is dan Genesis zelf. En Genesis verschijnt niet in een vacuüm. Dat is een beetje wat ik wil zeggen. Dus het is niet iets dat uit de lucht gevallen is door God. Hij krijgt allerlei soorten elementen van dit soort verhalen. En er zijn nog meerdere verhalen die ouder zijn dan de Bijbel, die we in de andere cyclus, of de cycli van Eigen Pad gaan bespreken. We gaan nu seizoen 6, nog 1 seizoen, dan eindigen we dan cyclus 1. En dan wil ik in een andere cyclus andere zeg maar, oudere tradities en ook zelfs oudere tabletten bespreken. Dit is Mesopotamië, mensen. Dan zal je zien, daar is deels van Irak. Turkije zit daar. Je ziet ook daar dat Israël daar erbij hoort. Ja? Uruk is daar. Dus je ziet daar Babylon. Ja? En je ziet 3 puntjes daar op het kaart. 3 rode puntjes. In het midden heb Babylon. Daar heeft de Bijbelse Babylon ook plaatsgevonden. Ja? En naar beneden heb je Uruk. Daar is waar dit verhaal van Gilgamesh zich plaatsvindt. En in het zuiden dus. Ja? Mesopotamië is Grieks voor land tussen rivieren. Dus hier zie je dan de Eufraat en de Tigrisrivier.
Dus het land dat tussen alles wat daar een beetje rondom die regio zit, is eigenlijk Mesopotamië. Zie het meer als een regio. Het is geen koninkrijk trouwens. Ja? Want je hebt verschillende stammen daar. Dus die gingen dan zeg maar zichzelf vestigen daar in die regio. Dus, en ook natuurlijk de Joden. Wat we dan nu tegenwoordig Joden noemen. Die waren ook deels van die stammen. Die dan zeg maar die het land hebben. Ja, ik ga daar niet eens aan beginnen. Maar goed, dat is dan zeg maar het stukje van de Middellandse Zee daar. Oké, dus, maar zoals je kan zien, ja, dat die regio daar, dus de Uruk daar, waar, helemaal in het zuiden daar is waar het verhaal zich afspeelt. En dit verhaal, die was eigenlijk, want in Babylon zijn er ook tabletten gevonden, en natuurlijk ook in Nineveh. Dus dit verhaal die ging heel Mesopotamië rond. Het moet wel zo zijn geweest. Want ze hebben zeg maar, deels van die tabletten ook in die regio's gevonden. Die hetzelfde verhaal vertellen. Ja? De meest complete is Nineveh. Dus zonder zeg maar, die koning, ja, die Ashurbanipal, zonder hem hadden we vandaag misschien zeg maar, het verhaal niet eens bij ons, zeg maar, met ons. Dus we zijn hem dankbaar. En het mooie van die koning was, het is even een zijtakje, hij was belezen, maar ook heel erg literair. En hij regeerde mensen die juist niet konden schrijven en lezen. Dus de bibliotheek was bijna alleen maar voor hem, kan je zeggen. Dus het is best wel een interessant, als je dan zeg maar, het verhaal van die koning wil weten, dan zou ik zeggen van ga even zoeken op internet, dan daar zijn een aantal dingen daar beschikbaar voor. Oké. Met dit sheet, wat ik eigenlijk wil zeggen is namelijk dit. Het punt is niet alleen dat Gilgamesh ouder is dan de Bijbel. Het punt is dat ook wanneer we verder terugkijken, dus teruggaan in de tijd. Dus we hebben natuurlijk de Bijbel, we gaan naar Gilgamesh en dan gaan we terug in de tijd. Dan kan je eigenlijk, als je goed oplet, een patroon zien. Dit heb ik hier dan met de tijdlijn aan de rechterkant proberen zeg maar uit te leggen. Dan kan je gewoon zien hoe zeg maar de bewustzijn van de mensen is ontwikkeld. Ja? Dus eerst in de tijden van Sumer, laten we teruggaan. Ja? Sumer is zeg maar waar Uruk is, hier in het zuiden. Dat is Sumer. De hoofdstad van Sumer is Uruk. Dan heb je Babylonië, de hoofdstad van Babylonië is Babylon. En dan heb je Nineveh, de hoofdstad van, Assyrië. En de hoofdstad van Assyrië is Nineveh. Oké? Dus Sumer, daar hebben we nog oudere verhalen te vinden. Verhalen van bijvoorbeeld Enuma Elish. Ja? Maar die heeft een andere tintje. Het is niet ouder dan Gilgamesh. Gilgamesh is een van de oudste, by the way. Ja? Maar, dus de vroegere koningsmythen die je daar hebt, die verhalen, die gaan we bespreken. Maar Enuma Elish is één van. Maar Enuma Elish is meer kosmologisch. Ja? Die vertelt zeg maar, hoe de wereld, de creatie zeg maar, tot stand is gekomen. Volgens de gedachtegangen van onze voorouders. Oké? Dus, maar je ziet ook de gedachtegang van onze voorouders helemaal 4000, misschien zelfs van 2000, 4000 jaar geleden, misschien zelfs 5000 jaar geleden zelfs. De gedachtegang was, de mens is binnen de goddelijke hiërarchie. Dus we zijn deels van de goddelijke hiërarchie. We zijn deels God, deels mens. Gek genoeg, heel veel tradities van nu, die leren ons dat al. Bijvoorbeeld Kabbalah en zelfs Rosicrucianisme en dat soort dingen. Dat soort tradities, die geven dit aan. Ja? Dat we deels goddelijk zijn en ook deels mens. Ja? Dus maar toen de tijd was dat centraal. Iedereen dacht zo. Dan ga je naar zeg maar de Egyptische periode. Tussen 1000 en 3000 jaar geleden. Voor Christus eigenlijk. Ja. Dus het is 4000 jaar voor Christus, 6000 jaar geleden zelfs.
3000 jaar voor Christus is ongeveer 5000 jaar geleden. De Egyptenaren, die zagen de mens als deelnemer aan de kosmische balans. Wat ik nog steeds denk, tot de dag van vandaag, dat daar een kern van waarheid in zit. En dan krijg je dan de Griekse en de Romeinen. Toen begon de gelul. Toen wordt het erger. Maar nu is de mens onder een andere mens. Zogenaamd om orde te scheppen. En dan hebben we natuurlijk de moderne tijd, zoals nu. En de mens denkt dat we vrij zijn. We denken dat. Ja? We hebben niks te maken met de kosmos, met het universum. We zitten los daarvan zelfs. Ja? Daarom kunnen we eten en de plastic gewoon weggooien in de prullenbak. Ja? En de zee helemaal volproppen met plastic. Niemand zegt niks. Niemand. Nobody cares. Niemand die daar, zeg maar, zich druk over maakt. Ik heb één Nederlandse jongen gezien die echt iets heeft gaan doen. Dus iets van ja, de zee die wordt vreselijk vuil met de plastics. De dieren die eten die plastic op. En als wij dan onze visje willen blijven eten, ja, dan moeten we die fucking plastic gaan opruimen. Ja, God komt niet die shit opruimen. Heel goed. Heel goed. God is nergens te bekennen, behalve in jezelf. Daar is hij. Hij is gewoon daar bij jou en die vraagt aan jou, wat de fuck ga je eraan doen? Wil je blijven kijken als toeschouwer of wil je deel maken van het oplossing van het probleem? En wij denken dat we vrij zijn en dan vervolgens Spider-Man sprookjes vertellen. Straks komt zo'n typetje 1000 jaar in de tijd. Als ik het zelf niet ben, dan zet ik daar Spider-Man hoor. Dit is hoe we zijn gedegradeerd in bewustzijn. Maar in de tussentijd, in de Sumerische tijd, tenminste, dachten mensen dat mensheid is deel van goddelijke hiërarchie. We zijn deels God, deels mens, deels dieren kan je zeggen. En omdat we die hybride zijn in aard, noemen we onszelf mens. Maar helaas pindakaas, de dierlijke aspect neemt over bij de meeste mensen. Vreselijk gewoon. Maar dit laat zien hoe de mensenbewustzijn in het algemeen is ontwikkeld. Gedegradeerd zelfs. Niet eens ontwikkeld, het is gedegradeerd. Dus we moeten weer terug omhoog. Daarom laat ik dit zien eigenlijk. Dus psychologisch. We zijn bijna klaar mensen. Het psychologische aspect van dit verhaal. Heel snel gaan we erover hebben. Wat ga jij doormaken? Wat ga je psychisch doormaken als je deze serie... Dus ik ga je gewoon voorbereiden wat te wachten staat. Ja? Ik denk dat dat eerlijk genoeg is. Zodat jij je tijd niet verspilt. En ik ook niet. Ja? Zoals ik zeg, ik doe dit niet om vrienden te krijgen hoor. Ik doe dit omdat ik zie dat op een of andere manier wij moeten echt dit soort dingen beginnen te begrijpen nu. En uit liefde is dit. Dit is echt liefde. Mijn vrije tijd gebruiken om te praten naar buiten toe. Om concepten uit te leggen. Zodat niet alleen maar ik, maar dat jij en mijn kinderen een betere wereld kunnen zien in de toekomst. Dat gaat niet gebeuren als we hier niet veranderen hoor. Als we nog steeds geloven dat we onszelf moeten ontploffen met een bom, omdat Allah het wil hebben. Ja. En dan doen we jihad. Dat we een oorlog moeten voeren met elkaar überhaupt. En dan kunnen ze natuurlijk, iedereen kan zeggen, ja, maar dat is alleen maar een stroming van het geloof, Glenn. Het is maar een stroming. Ja. Ik wil gewoon dat de stroming die er moet komen is mensen die gewoon hun hoofd gebruiken. En moreel is. Gewoon niet stelen en niet moorden. Punt. Klaar. Er is niks aan. Niet omdat iemand niet jouw mening deelt. Of iemand niet jouw gedachtegang deelt. Betekent dat hij vermoord moet worden. Betekent dat hij fout is überhaupt. Misschien ben jij fout. Jij bent geboren in een christelijke familie. Ja. En hier hebben jou die shit verkocht.
Jij bent geboren in een moslimfamilie en we hebben jou die shit verkocht. En je hebt een religieuze moment gehad en dan alles is waar in het boek. Sorry hoor. Ik heb al die boeken gelezen ook. Heb ik ook die fucking Koran gelezen. Sorry wat ik moet zeggen, jongen. Sorry wat ik moet zeggen. Maar je verliest me meteen wanneer God zegt, we moeten daar naartoe om te stelen. Verlies je me gewoon. Ja? Omdat het, jullie zijn zeg maar het volk van God. En dit zijn niet het volk van God. Dus de volk van God, ga maar lekker stelen met datgene die geen volk van God is. Nou, je bent me kwijt. Krijg kortsluiting. Ja, inderdaad. Ik heb verstand. Vreselijk man. Dus wat je gaat meemaken, je zal geconfronteerd worden met macht. Mensen zijn continu op zoek naar macht. Overmoed. En je gaat je schaduw zelf ontmoeten. Al mijn programma's. Laten we zeggen. Ik ben dit meer dan 10 jaar aan het doen. Hè? Waarvan 7 via Rita op Pika Pika talkshow op de Pika Pika platform. Ja? En ik heb 10 mensen gekregen die dat programma aanmelden voor het tarot. Eentje per jaar. Dus mijn dingen zijn niet populair, maar ik doe het ook niet om populair te zijn. Maar zo zie je ook, hè? Mensen zijn niet geïnteresseerd om meer te leren over zichzelf. Ze willen gewoon alleen maar doen wat ze fucking willen, man. Ja? Ik ben niet populair. Ga gewoon een show maken over roddelen. Dan kan je zien, je krijgt miljoenen mensen. Miljoenen mensen. Leedvermaakprogramma's. Je gaat dan zeg maar, we gaan praten over sterfelijkheid. Dood, de dood. Niet alleen maar geestelijk dood, fysiek dood ook. Ja? Wat onze voorouders dachten daarover en hoe we dat kunnen zelfs terugduwen. Zeg maar, betekent niet dat je niet doodgaat, maar dat je zo lang mogelijk blijft leven. Dat is onze doel. Onze doel is niet doodgaan. Onze doel is zo lang mogelijk blijven leven. Sommige mensen willen niet eens. Ze willen gewoon de pijp uitgaan en klaar. Omdat ze zichzelf niet leuk vinden. Ja. En dan blijven ze maar gif in hun lijf stoppen. Nou, heel veel succes. Dus de pad van Gilgamesh is psychologisch, existentieel, spiritueel, destabiliserend en zelfs noodzakelijk. Dus, en hier begint, zeg maar, een mythe, verandert nu hier in iets hedendaags. Ja? Want wanneer we praten over een tiran, dan zetten we de vinger naar buiten. Oh, het is Trump is een tiran. Kutte is een tiran. Ze zijn ook tiranen. Maar waarom doe je ook niet bij jezelf? Waar de tiran is niet alleen politiek. De tiran is een psychische structuur. Ze zijn tiran omdat ze zichzelf niet begrijpen. Ja? Ze begrijpen het niet. Want als deze mensen zichzelf begrijpen, dan gaan ze niet doen wat ze aan het doen zijn. Er is een gezegde in de Aziatische regio die zegt, wanneer je zegt ik begrijp en je doet het niet, dan begrijp je het niet. Ja? Begrijpen zonder doen is niet begrijpen. Je hebt maar gewoon gehoord, het is horen zeggen, maar het is nog niet, de kwartje is niet gevallen, zeggen ze in het Nederlands. Ja? Dus omdat je dan niet begrijpt, doe je niet. Dus dan begrijp je het niet. En dat is wat we zien ook in de wereld. Dus je gaat geconfronteerd worden met jezelf. De tiran in je. Je hebt behoefte om te controleren. Manipuleren. Je onvermogen om zelfkritiek, jezelf bekritiseren, want je bent gewoon geweldig. Ja? En je gebruikt macht als compensatie. Weerstand tegen begrenzing. Jij gaat niet zeggen van tot hier en niet verder. Je gaat niet meer meedoen aan dit steelprogramma en ik ga ook niet meedoen aan dit moordprogramma van jullie.
En als politieagent en als ambtenaar zou je dan zeggen, ik ga hiermee stoppen. Ik neem ontslag in deze bullshit, want ik ga geen commando's volgen. En iemand die, zeg maar, de tiran in jou, die gebruikt instrumenteel anderen. Voor zijn eigen hachie. En onderliggend, angst, leegte. Gebrek aan innerlijke orde. Dit ga je allemaal meemaken in de show. Dus ik ga je gewoon nu al vertellen. Wil je naar binnen? Wil je dat gaan doen? Wil je gaan veranderen? Heb je interesse erin überhaupt? De lege koning. Dit is ook waar wij ons kunnen inzien. Succes zonder zelfkennis is nog steeds armte. Ja? Een mens kan bezitten, een mens kan macht bezitten, status bezitten, zichtbaarheid bezitten, invloed, charisma bezitten en toch innerlijk leeg zijn, geen rust kennen, geen werkelijke richting hebben en voortdurend vluchten voor stilte. Je moet continu bezig zijn. Je kan niet eens stil blijven zitten. Dus de moderne wereld begrijpt dit allemaal. Hoeveel mensen bereiken dan succes? En nog steeds voelen ze zich droevig en niet heel. Ik zeg altijd, hoeveel mensen winnen de wereld en verliezen hun ziel? Zie je, in Hollywood zie je dat ook continu. Je ziet het overal eigenlijk. Rijk zijn betekent niet automatisch gelukkig zijn, mensen. Ja. En ik begrijp ook wel dat als je een beetje geld hebt, dat je bepaalde dingen kan kopen, dat je hartje begeert. Maar dat betekent niet automatisch, oh, ik ben gelukkig. Het vraagt iets meer van je. En dit zijn de patronen, zeg maar, van een onbewust leven. Nu begint het, zeg maar, natuurlijk, dit is een, zeg maar, ik leer je gewoon te erkennen. En jij moet jezelf afvragen, heb ik deze tiran in me? Ja? Ben ik die lege koning? Ja? Dat zijn de vragen die je moet stellen eigenlijk aan jezelf. Maar de patronen van onbewust leven. Iets trigger je. Vooral van buitenaf. Trigger je. Dus jij hebt geen controle over jezelf. Want iets anders bepaalt je stand. Hoe je dan, zeg maar, bent. Het triggeren van buiten. Dan ga je reageren. Dan ga je het rechtvaardigen. Ja? En dan kom je weer terug in een cyclus. Dus en dat gaat eeuwig door. Dus niet omdat jij heel veel ervaring hebt, betekent ook dat je iets hebt geleerd. Sommige mensen ervaren heel veel dingen, doen precies dezelfde fouten, keer op keer, dag in, dag uit. En dan, ik weet niet waarop ze wachten om te veranderen, man. Ze observeren hunzelf niet, ze kennen hunzelf niet. Ze observeren niet, geen observatie dus. Geen verantwoordelijkheid nemen. En dan dus ook geen werkelijke transformatie. Dus de mens die denkt dat hij kiest, maar draait in cirkels eigenlijk. Dat is het patroon van onbewustzijn. Dit is wat gebeurt elke keer, continu in de wereld. De meeste mensen zitten hier. De meeste mensen hebben het hier in zich. De meeste mensen zijn die lege koning. Je hebt alles, maar je bent nog steeds niet blij. Die zijn de moderne manifestaties. Kijk om je heen. De moderne Gilgamesh. Daarom is dit verhaal niet te lezen op school. Dan zie je, als je dat verhaal leest, dan zie je meteen Trump daar. Gilgamesh. Rutte en Kutte. En Jette. En Sletten. Huh? Al die namen, jongen. Ik word gewoon scheidsziek van, man. Het is gewoon een cyclus. We gaan gewoon weer in dezelfde cyclus weer. En dan maar vertrouwen. We moeten de ene regeerder hebben die het wel goed doet. De ene. Dan zeiden ze ook van al die presidenten die we hebben gehad in Nederland, op Curaçao, in al die eilanden. Dan hebben ze ook gezegd in Amerika, Obama is degene die het moet regelen. En dan is hij weg en dezelfde troep is er weer.
Hoezo dan? We zijn al 4000 jaar. Gilgamesh is 4000 jaar geleden. Is hij dan zeg maar door een koning bewaard hoor. Dus de mensheid doet hetzelfde bullshit voor duizenden jaren gewoon. Hoe lang wil je nog weer dit doen? Wanneer ga je dan zeg maar je gedachtegang dat je dan een ander nodig hebt voor het regeren van ons allemaal hier? Dat dat nodig is. Waarom denk je dat? Heb je ooit gevraagd? Heb je ooit gevraagd wat is dan wel dan de oplossing? We moeten leren zeg maar de occulte aspecten ook bekijken van dit verhaal. Eigenlijk zou ik zeggen zelfs, je moet altijd zeg maar, het occulte verhaal bedoel ik eigenlijk de hermetica zeg maar. Hermetisch. Want wat ik wil verwijzen naar een wet eigenlijk zo binnen, zo buiten. We moeten dan gaan begrijpen dat hoe een mens van binnen is, dat is wat hij manifesteert naar buiten toe. Het is een spiegel. De hermetisch gezien zou ik zeggen, en ik zou zelf zeggen, dit is hoe het werkt in de werkelijkheid. Innerlijke wanorde projecteert uiterlijke wanorde. Ja? Dus de aarde, je leven als individu, als het een puinhoop is omdat innerlijk jij een puinhoop bent. Als de wereld een puinhoop is, omdat wij collectief als mensheid innerlijk een puinhoop is. Dat is waar het naartoe gaat. Dat is hoe de wet werkt. En dat zie je ook, want als iemand gewoon niet ordelijk is van binnen, verward is hier in zijn geest, dan zie je ook allerlei soorten rare dingen doen, man. Dus onbewust, de mens schept onbewuste structuren. Regering, religie, centrale banken en die shitzooi. Die mensen controleren. Omdat er controle nodig is, Glenn. We hebben controle nodig. Je kan jezelf niet eens controleren. Je kan je kwakje niet eens inhouden. Dus dat betekent een verstoorde mens, verstoorde wereld. Wij hebben dit gemaakt hoor, niemand anders. Dus de stad is de spiegel. De reis is de spiegel. Het monster is de spiegel. Het verlies is de spiegel. Het is een spiegel. Wat je zaait, dat zal je oosten. Maar mensen denken nog steeds, we kunnen mango zaaien en zuurzak oosten. Ja? Of appels oosten. We gaan peren zaaien, Glenn. Maar we verwachten wel die mango. We gaan peren zaaien wel. Maar de mango moeten we hebben. En dan kan je blijven peren zaaien totdat je bij dood neervalt. Niks gaat gebeuren. Omdat wij gewoon we zijn verkeerd aan het zaaien. We zijn kwaad aan het zaaien. En daardoor is de wereld een fucking puinhoop kwaad plek om in te leven. Want mensen die in Nederland denken van, oh, we hebben geen oorlog. Dit is niks te maken met, je hebt oorlog. In Nederland is er nu oorlog. Tegen jou als mens. Het heeft te maken met diefstal. Ze zijn vandaag jou aan het bestelen. En je laat ze toe als een Mongool. Dat heet Belastingdienst. Het is het steelprogramma van Nederland. Het is het steelprogramma van elk land. En je laat je bestelen. Niemand zegt niks. Het is een spiegel wat je krijgt. Voor je. Je oost wat je zaait. En dat is een waarheid, dat is een wet. En dat gaat niet veranderen omdat jij het niet leuk vindt.
Het is een wet. De echte wet. Niet de geschreven door de mens bullshit. Dus in principe is de archetype van de koning is niet eens slecht. Het is een goeie. Want je moet een koning zijn. Dat is wat bedoeld. Wanneer we dan praten over een wereld met koningen in de Bijbel, want de openbaring heeft het over. Hij heeft het over innerlijke monarchie. Innerlijke, niet buiten monarchie. Innerlijke monarchie. Degene die overgaat over jouw lijf, die regeert je lijf, dat ben jij zelf. Ik kan jouw hand niet bewegen. Ik kan alleen maar mijn fucking hand bewegen. Mijn pinky hier, die kan ik alleen maar bewegen met mijn gedachten. Ik kan jouw pinky niet bewegen. Dus dat betekent, ik kan ook niet verantwoordelijk zijn als jij besluit iemand te gaan vermoorden of iemand te gaan stelen. Dat is een basisconcept. Een kind kan de was doen, man. Binnen monarchie creëer je dan balans. En dan, als je dan binnen monarchisch bent, dan komt er buiten, dat is de oplossing, anarchie. Want het moet eerst binnen gebeuren. En dus dat betekent mensen moeten bewust worden. En hoe word je dan bewust? Door te leren. Er moet meer leerkrachten zijn van deze kennis. Dat is de oplossing. Er is geen andere oplossing. Zelf dwingen is niet deze oplossing. Dus je moet echt leren. Want wat gaat gebeuren is of mensen gaan leren, of de mensheid wordt gewoon eruit, gewoon opgeruimd eigenlijk. En klaar. Niet ik hoor. Ik ga op een bootje net als Noah. En dan, het probleem is, we hebben nu de tegenovergestelde. We hebben buiten monarchie en ook democratie is een monarchie. Trouwens, in Nederland hebben we geen democratie. Ja, je kiest de lage slaven. Dus die zijn ook slaven. Dat kies je eigenlijk. Het zijn slavenmeesters eigenlijk. Ja, die onder de grote slaaf. Dat is dan de koningshuis. Met al die, zeg maar, zogenaamde koninklijke mensen. Ja, koninklijke familie. Ja, dus die zijn nog. Die gaan we niet eens over hebben. Als je dan echt gelooft, hè, als je echt denkt dat je dan, zeg maar, macht hebt over deze mensen, dan ben je een Mongool gewoon. Ik begrijp niet waarom ze dan, zeg maar, ik begrijp niet dat mensen zich laten gebruiken voor dit bullshit. En ook de hele land dit accepteert gewoon. Het is gewoon. Kijk, kortsluiting ervan. Gewoon kortsluiting. En dat betekent ook niet dat democratie beter is. Democratie is hetzelfde. Maar in plaats van één persoon aan de macht, nu moet je 20, 100 andere mensen ook geld geven. Dan gaan ze ook van het potje stelen. Vroeger was het alleen maar de koning en zijn familie. Ja, nog steeds is de koning met zijn familie. Maar de salaris van de politicus die worden dan natuurlijk, zeg maar, gelimiteerd. Maar dit is de gezonde koning. Dat betekent als je dan innerlijk monarch bent, binnen monarchie, is geordend. Je controleert jezelf. Je beschermt je kinderen of andere mensen die beschermd moeten worden. Ja? Je begrenst. Je zegt tot hier niet verder. Je dient het geheel. Je maakt deel uit de oplossing. En de onbewuste koning is binnen anarchie. Die begrijpt niet wie je bent. Die wil domineren. Die wil buiten domineren. Ja, omdat hij zichzelf niet eens begrijpt. Die wil altijd alles gecentraliseerd worden. Ja, klinkt dit bekend? Alles moet centraal. Daarom heb je je BSN-nummer. Zodat je centraal alles kunt zien wat je doet. Angst. Ze zijn gewoon angstig. Want ze weten dat ze fout doen, daarom zijn ze angstig. Een mens in zijn natuurlijke habitat, dus als je hem niet aankomt en hem niet kwaad doet en hem niet besteelt, de meerderheid, laat me het even zo zeggen,
Ja, de meerderheid. Die doet geen vlieg kwaad. Geen vlieg. En vooral want als je geboren bent, word je niet geboren kwaad of slecht hoor. Of kwaad of goed. Je wordt geboren als een lege, harde schijf, zeg ik altijd. En dan door het leven ga je programma's installeren in je fucking software, dat je dan je gedachten eet. En zo ga je dan zeg maar handelen in de wereld. En als je dan corrupte software hebt in je hoofd, corrupte handelingen. En de onbewuste koning, die hebben we. Het is niet alleen maar Jette, de president nu in Nederland. Het is niet alleen de koning Willem-Alexander, de koning nu in Nederland. Al die koningen van Europa. Die zijn niet alleen maar de onbewuste koningen. Ze zijn onbewuste koningen. Want een moreel persoon, die zal nooit koning zijn. Nooit die titel zelfs aannemen. En helemaal niet de gestolen potje van het volk gebruiken voor zijn eigen hachie. Om leuke spulletjes en speelgoedjes te kopen. Dus laat me niet lachen, man. En hij verwaart ook de echte wet met zichzelf. Hij denkt dat hij de wet is. Daarom heb je dan zeg maar in de wetboek, ja, zogenaamde wetboek, tussen aanhalingstekens, dat de koning onschendbaar is. Ja, ja. De natuurwet werkt ook voor de fucking koning, hoor. Iedereen buigt voor de natuurwet. Moeder is die heeft de regie, niet de koning. En ik noem een moeder, dat betekent niet dat God vrouw is. Het is de vrouwelijke aspect van goddelijkheid, dat is de wet. Daarom heb je ook, en ze kopiëren alles ook, hè, deze idioten. Daarom heb je mevrouwtje Justitia. Mevrouwtje Justitia is niet voor niks een vrouw. Waarom niet een meneertje Justitia? Heb je ooit over nagedacht? Want er zijn ook occultisten, ze donkere occultisten. Ze weten donders goed wat ze doen, hoor. Moeder is in controle. Punt uit, basta, einde fucking verhaal. Als ze mij iets doen, dat verandert de werkelijkheid niet, hoor. Daarom ben ik niet bang voor deze mensen. Daar komt het woord jurisdictare vandaan. Dat heb ik 100 keer uitgelegd. Het woord jurisdictie komt van jurisdictare. Juris betekent wet. Dictare betekent een dictator dicteert. Een dictator dicteert. Dus wat ze zeggen is, wij maken de wet. Dus met andere woorden, wij zijn God. Heel veel succes. Deze mensen aanbidden jullie. Dit is het geloof waar de meeste mensen in zitten. Dit is het geloof. Dit is een God. De staat van bewustzijn nu, van Gilgamesh ook in het begin, voordat hij geïnitieerd is. En dit is ook meestal het geval. Identificatie met ego. Jij denkt dat je je ego bent. Jij denkt, wat je in de spiegel ziet, dat jij dat bent. Dat is wat jij denkt. Ja? Dat is dus de illusie. Je hebt connectie met iedereen heb je een connectie. Denken in beheersing. Je wil gaan controleren en beheersen. Angst voor verlies van je positie. Ja? Je bent bang dat je je baantje kwijtraakt. Nou, als ik dan bang zou zijn dat je mijn baantje kwijtraakt, dan zou ik hier niet zijn, mensen. Je begrijpt wel, als je mijn naam typt, dan krijg je al die gesprekken die ik heb gehad en ik scheld en ik zeg iedereen dat ze dan zeg maar moeten veranderen. Koning komt ervoor, de politieke mensen komen ervoor. Ik heb gewoon scheid aan iedereen. Want als ik dood ga, dan mag je niet uit. De waarheid blijft gewoon zo. Dat mag gewoon geen donder uit. Het enige wat je hebt is... Dus ik wil liever doodgaan dan slaaf zijn. En dit heb ik van een Rus geleerd. Een Rus. Nota bene. Die komt naar me toe. Die zegt maar, jullie zwarte mensen, ja, zo. Discriminatorisch. Maar ik als
de goede kwaliteit die ik heb, ging luisteren wat de fuck hij zei. Ik ging luisteren wat de fuck hij zei. Ik voelde me niet beledigd. Maar wat hij niet wist, dat ik ook blanke bloed heb in mijn fucking lijf. Hij kwam, jullie zwarte mensen, ik respecteer jullie niet, want jullie zijn zo graag slaven. Ik, op mijn dode lijf, ik zal nooit buigen voor niemand. En gelijk heeft hij. En ik praat over 20 jaar geleden of zo. Toen was ik al bezig. Ik buig voor niemand, man. Jij moet ook niet buigen voor niemand. Je gaat ook niet buigen, want buigen voor iemand is wanneer ze dan een blauw fucking briefje sturen. Dat je dan zegt van ja meneertje, je bent aan het buigen en je bent een lul aan het zuigen. Niet buigen. Je hebt kramp in je fucking benen. Je kan functioneren als een idioot, natuurlijk. Je kan functioneren, je kan naar je baan gaan, je kan werken, je kan alles doen. Het functioneert min of meer. Ja? Je kan imponeren. Ja? Doen ze heel vaak, de politie-idioten. Imponeren. Kijk, ik heb autoriteit. Je hebt geen autoriteit. Ja, je kan niet iets hebben. De regering heeft jou iets gegeven die hun zelf niet hebben. Kijk naar mijn laatste aflevering van de gereformeerde cultus van de staat. Beetje een religieuze tintje aangegeven. Want politiek is ook gewoon een religie. Want je moet maar in hun geloven. Dat ze het allemaal zo goed mogelijk voor jou hebben. Maar hun acties wijzen die omgekeerde 2000, 3000, 4000, 5000 jaar al. Het hele woord van regering in het Engels, in het parlement ook, gobernar. In het Engels is government. Het komt van het Latijn gubernare mentis. Dat betekent mente, de parlementstaligen begrijpen wat mente betekent. Het is je gedachte. Oké. De confrontatie, we zijn bijna klaar mensen. We moeten gaan beginnen met zelfonderzoek doen. De vraag aan jou is, waar wil je kosten wat het kost controle hebben? Waar luister jij niet werkelijk? Waar gebruik jij kracht als schild? Waar noem jij angst zekerheid? Waar verdedig jij een identiteit die onderzocht moet worden? Dus ik wil je niet veroordelen, dat is niet mijn wens hier, maar ik wil je wel op attenderen, dat je dan zeg maar goed over nadenkt. Geen schaamte, niks. Ik was ook allemaal hier mensen. Dat is ook het mooie van de verhaal. Ik kan allemaal, dit kan ik allemaal relateren. Het was met mij ook zo. 20 jaar bezig geweest. Het illusie van de ego. Mensen denken dat wat ze in de spiegel zien, dat is hun. En dan zeggen ze altijd, ja, ik weet dit al. Ik ben al bewust. Ik begrijp mezelf goed genoeg. Ik ben niet zoals anderen. Maar aan de andere kant, wat daaronder zit dan verdedigingsmechanisme, projectie, zelfbedrog, vermijding van echte leegte. Dus we moeten gaan initiëren. Ja? Wat moet sterven? Je moet doodgaan. Je moet doodgegaan worden. Illusie moet weg. Illusie van controle. Je kan niks controleren daarbuiten. Moeder controleert alles. De wet. En je kan de wet alleen maar beïnvloeden als jij het respecteert. Dan kan je het beïnvloeden. Dan komen er magische dingen, gebeuren magische dingen voor onze ras. De vanzelfsprekendheid van je identiteit. Mensen zeggen, maar zo ben ik. Nee, zo heb je jezelf gemaakt. Je kan veranderen. De valse gelijkstelling van macht en waarheid. Macht is niet waar. Is niet waarheid. De behoefte om altijd centraal te blijven en de weerstand tegen correctie. Dat is een grote. Mensen die houden niet van.
Andere traditie, je moet dood, je ego moet dood. Andere traditie verwijst naar, de tarot bijvoorbeeld verwijst naar de doodkaart. Wat betekent dat in tarot-traditie? Jezus, de kruising van Jezus. Dat betekent dat. Dat is, we hebben gisteren en de afgelopen weekend hebben we Pasen gehad. De dood en opstanding van Jezus. En we vieren dat, we begrijpen niet wat we vieren. Ja, het is, mensen moeten veranderen. En om te veranderen moet je ego doodgaan. Het ego, diegene die zegt van, ik woon alleen hier op aarde en de andere mensen maar stikken. Ik en de rest maar stikken. Nee, dat is niet zo. Je bent deel van een geheel. En jouw acties, die wegen degelijk zwaar. In de totaliteit van wat er op aarde en op de wereld gebeurt. Zelfs in de fucking universum. Hiram Abib. Mensen kennen hem niet, maar dat is in de vrijmetselaarbeweging heb je Hiram Abib die ook doodgaat. Ausar, dat is van Egypte, de god. Een hele belangrijke god. Die in de onderwereld regeert na zijn dood. Is hij dan opgestegen, maar zijn zoon, Horus, heeft overgenomen in het daglicht. Dionysus, is Griekse god. De phoenix, daar gaat het ook om. Het transformerende kracht. Je gaat dood om niet dood te blijven. Dat is wat bedoeld met wederopstanding. Je moet eerst jezelf afrukken van idioterieën. Zodat je dan zeg maar, dat zei Bruce Lee ook. Voordat je dan zeg maar een nieuwe water schenkt in een fucking cup, moet je het oude weggooien. Dat zegt zelfs in de Bijbel. Je kan geen nieuwe wijn in oude wijnzakken stoppen. Daar komen die gezegden vandaan. Want je moet eerst leegmaken hetgene wat je hier hebt in je hoofd. Voordat er nieuwe informatie daar kan komen. Dus je moet je oude geloofssysteem loslaten. Dit is wat je krijgt wanneer je gaat initiëren, by the way. Voor degenen die begrijpen wat fucking initiatie is überhaupt. Wat moet geboren worden? Observatie. Eerlijkheid. Wees eerlijk met jezelf eerst. Nederigheid. Luister gewoon. Al mijn teachers die waren nog erger dan ik. Je denkt dat ik zo ben, hè? Kijk, als mensen dan uitgaan van gedrag van mensen zoals ik. En daarom luisteren we niet, dan geloof me. Mijn leerkrachten kan je niet hebben. Als jij denkt dat ik erg ben. Ze maken me gewoon belachelijk, man. Ik word hard genomen. Letterlijk zelfs soms dan denk ik, man. Jezus Christus. Gewoon wordt soms voor de gek gehouden ook nog eens een keertje om te laten. En dit zijn ook dingen die bijvoorbeeld in de vrijmetselaar ook voorkomen. Je wordt eerst, degenen die komen in het begin, die worden altijd belachelijk gemaakt. Altijd. Ze stoppen je ergens in het fucking donker, laat je daar voor fucking 7 dagen. Heel veel succes. En jij als een Mongool, die blijft daar ook nog eens een keertje. Dit zijn dingen die ze doen gewoon in orders, maar uiteindelijk, je gaat al die dingen door. Het heeft een doel natuurlijk. Het is gewoon ook, de bedoeling om jou belachelijk te maken, heeft ook te maken met, ben je nog wakker? Ga je nog steeds dingen doen die mensen jou zeggen dat je moet doen? Begrijp je dat nou een keertje? En als je dan begint met observatie, nederigheid, bereidheid tot correctie. Ja, als je dit soort dingen hebt, is het alleen maar het begin, want je moet nog leren. Het is alleen maar de eerste poging. Maar dit moet tenminste er zijn, zodat het innerlijke grote werk, dat ik dan noem, de innerlijke grote werk kan beginnen. De magnum opus. Structuur van de serie, dit is de laatste sheet. Dit is de structuur die we gaan bespreken in het komende seizoen. Aflevering 0 is vandaag. We gaan 8 seizoenen, gaan we zeg maar in 8 afleveringen in deze seizoen gaan we bespreken. Ja. Introductie was vandaag. Aflevering 1 is volgende week. Zelfde tijd, 6:30. Wordt het ego besproken. Tablet 1, de tirankoning. Dan gaan we dieper in de ego. Gaan we bespreken wat het allemaal inhoudt. In principe ga je dan zeg maar, mijn hoop is om in kaart te brengen alles wat je nodig moet hebben over je eigen ego. Ja, dat je dat kan herkennen. Want daar komt het op neer. Je moet eerst erkennen
Dan pas kan je verandering brengen. Anders kan je geen verandering brengen als iets dat je niet ziet. Ja? Dat is ook met alles. Je moet eerst begrijpen, het probleem moet eerst begrepen worden. Voordat er überhaupt een oplossing kan bedacht worden. De schaduw, aflevering 2, tablet 2. Nou, Enkidu verschijnt, dat is een andere karakter, een andere wezen in het verhaal. Aflevering 3 is de roeping. En het is tablet 3 en 4. Dan gaan ze dan zeg maar op reis, zeg maar. Gilgamesh gaat dan op reis met Enkidu. Ja. Maar dat is eigenlijk een oproep tot initiatie. Aflevering 4 gaan we praten over confrontatie. Tablet 5. Ja. Humbaba doden. Humbaba is de monster. De monster van jou, die in jouw leven is. Ja. Die moet je dan gaan vechten. Datgene die jou tegenhoudt. Om vooruit te komen. Ja, en ook in de wereld, maar ook niet alleen maar in de wereld, maar ook in jezelf, bij jezelf. De verleiding. Er komt Ishtar. Ishtar is een godin. En die verleidt ook, die is als verleider hier in het verhaal. Ik ga niet te veel verklappen. En dan komt er een verlies. Ja, de dood van Enkidu, van de schaduw zelf. De breuk en ontwaken. Dit is pas in tablet 7 is de koning een beetje gaan wakker worden. Maar nu wil hij dan zeg maar, hij is een zoektocht begonnen. Dus dan aflevering 7 praten we dan over de zoektocht voor onsterfelijkheid. Van de vlees. Ja. En dan aflevering 8 is dan de terugkeer. Naar de natuurwet natuurlijk. Want dat gaat hij dan zeg maar uiteindelijk met harde lessen gaat hij dat leren. Maar goed. Mensen, ik heb een leuke serie voor jullie, een leuke seizoen voor jullie klaar. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze aflevering. Dit is het begin. En ik hoop dat jullie weer komende week dinsdag te zien. Dus volgende week gaan we natuurlijk wat de ego bespreken. Wat het allemaal inhoudt. We gaan de lagen van de ego's bespreken. Dus we gaan diep in de materie. En dit is ook hoe eigen pad is samengesteld trouwens, by the way. We gaan zeg maar, ik praat over cyclus. Dus een cyclus heeft 7 seizoenen in een cyclus. En in elke cyclus gaan we ook dieper in de materie. Dus dan gaan we ook een stap verder. Dus eigenlijk hier begin ik al een klein beetje. Maar dit is het begin. We gaan verder en verder en verder. Ja, dus ik hoop dat jullie hebben genoten ervan. En ik hoop dat jullie ook iets hebben van geleerd. Niet vergeten, ik leer zelf elke dag van andere mensen. Dus denk niet dat ik ben niet perfect, mensen. Maar wat ik heb wel besloten is om zelf een beter mens te worden. Van mezelf. En ik had hulp bij nodig. Was ik helemaal niet, schaamde ik niet voor. Heb hulp gevraagd en ik heb het gekregen. En klaar. Was de hele fucking verhaal. En je bent niet geboren en automatisch krijg je deze dingen. Dat is niet zo. Je ouders zijn helemaal niet, de meeste ouders zijn helemaal niet bekend met deze informatie. Daarom hebben we immorele kinderen overal. En dan hebben we idioten overal als volwassenen. Ja? Je moet deze informatie hebben. Dit is informatie die je niet kan, je mag het niet eens niet hebben. Je moet het hebben om verstandig. Dit zijn gewoon basisinformatie die je moet hebben om verstandig te handelen in de wereld. Dit zijn informatie die ik zelf aan mijn kinderen geef nu. Hun zijn geluksvogels. Ik was niet zo. Goed. In ieder geval bedankt voor het luisteren. Ik hoop dat jullie hebben genoten ervan. En ik zou zeggen tot de volgende week. Tot dan.